Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Vod op RTV NOF. Ja, het is weer tolhoerenwest op sneuren 15 augustus 2026. We binnen weer maar fjouwerhoeren mooie verhalen en mooie evenementen hier uit onze streekwij, waar onze verslagjouwers natuurlijk op paard stuurt. In de studio achter de knoppen Klaas Kempenaar en Janneke de Boer die zit hier in Jonkemie. Wat gaan we dit oeren al je doen? We hadden het onder oren straks alweer een bijzonder voedselbos. Wat al een skofke bestiert in de buurt van Dokkum. Daar hebben we een peteerroer. De verslagjouwers, ik zei het al, ja, die ben op paard. Waar die exact heen. Dus dat is natuurlijk wel even nieuwsgierig om te luisteren. Want Terke en Sjerkje, die ben op paard. En Wieger en Minke, die ben ook op paard. Ja, in onze regio. Ik ben heel benieuwd, we kunnen het dadelijk gaan. En er wordt ook keerst in Dokkum. Ronnie de Wit, die praat dus daar dadelijk ook bij. Ik denk net dat Ronnie nog... hing het momenteel? Nee, hè? Die is er nog net. Dan draaien we eerst even een kwart plaatje. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Vod. Werd ABBA in de zondag het Songfestival mee won via Waterloo. Ja, we gaan al eerst naar Dokkum, want er wordt ook keersduur. Dat is het zaneemde Weidenaar Heren Haatklasse Vrije Formatie. Verslagjouwer Ronnie de Wit, die is daar al voor u bij. Goedemiddag Ronnie, je bent al even uiteenzet net mij, hè? Ja, zeker. Goedemiddag. Ja, inderdaad. We zijn hier om half uur ben we hier begaan. De KV Oostergo uit Dokkum. Nou, de vereniging die bestaat natuurlijk al jaren, al meer dan 100 jaar. Dus die hadden we fantastisch van. Want we hadden er mooi waar bij. Even juist heel warm. Nou, het is langzaam warm net. Dus het is mooi keertswaar. En dan laat je natuurlijk ook wel een stukje keertsgeschiedenis hier bij de KV Oostergo. Maar ja, daar hebben we het later nog wel eens over. Want je komt natuurlijk heel volle oud PC-keertjes bij. Maar we hebben natuurlijk gehoord over de partij die we gehoord verkeerd hebben. De Weidenaar Heren Hoofdklasse. Nou ja, Weidenaar, dat zei al genoeg. Die wil natuurlijk sponsoren terug de Weidenaar Worst. En hij krijgt ook van
Het bestuur hier een mooi bekertje met waskring. Dus en alles hier fantastisch van koffie en alles kunnen we hier krijgen. Nou, we hebben dus al voor de binnen begaan. En de eerste twee partijen die binnen al aanron. Dat wie bestuur in Corné Tuninga, Joram Elzinga en Klaas-Pierre Volkersma. Ja, die keersen zien bestuur twee mannen van Zwieten, Rick Minnesma en Tjef Steenstra. Nou ja, dat zijn natuurlijk de PC-winnaars. Ik vier favoriet hier, Joert. En het bestuur van mannen van Zwieten leert er eigenlijk een keer zo groeien. Die won met 4 van mij en 2 size deze partij. Dan hebben we de bestuur Traaien en Fjouwen. Die moesten echt zien, want dat is Gerrit de Vries, Germ de Boer en Pieter Jon Leijena. Die keersen zien, Remmelt Bouwman, Jon Lars van Beem en even Pieter Talsma. Ja, en dat bestuur Traaien, die het eigenlijk in het begin net zo goed. Bestuur Fjouwen nam echt een Fjouwer in voorsprong. En wij dachten van, nou, die partij is aan de Samba dien. Maar nee, bestuur Traaien kwam weer waarom, tot Fjouwer om het Traaien. En zelfs tot Fjouwer eerst een gelijk. En toen waren het 4 van mijn Fjouwer, van bestuur Fjouwer. En toen gingen ze terug. En won dat bestuur Fjouwer uiteindelijk met Fjouwer om 5. En Fjouwer 6. Nou, op dit moment binnen de bestuur 5 en 6 binnen het keertsen. Martin Bergsma, die keertsen mal met Hessel Pasma. Maar Hessel Pasma had hem geblesseerd aangemeld. En daar keert Martijn Olijnsma bij. Nou, de keert kent het weet altijd Martijn Olijnsma. Het jaren verlien altijd wel keert. En ik op een PC stier. Nou, hij had een tijdje net keert, maar hij doet Joert mij en Erwin Zielstra erbij. En die keer zit ze in Redmar, Zagerman, Steven van der Meer en Jurrit Oorziga. Nou, en daar ben ik ben op bezig. En die bestuur 4, Martin Bergsman, die stond bij Fjouwer op in voor. En dan hing het nou een Fjouwer 2 voorsprong ek voor Bergsman. Nou, we nemen correct even een slagje mee. Daar is nou de opslag. En die komt voor die bij Erwin Zielstra. En die slaat de bal onderhands. Maar die kan ik weer retourneerd worden. Dus dat loopt maar een lietskeertje vandoor. Dan hebben we ook een horenkant. Die ben ook correct los. De bestuurden zoon Jorrit Nanninga, Sjoerd de Jong en Jon Banstra. Die komt natuurlijk uit Nijtserkers hier van de plaatselijke keertjes hier. Uit Noord-Friesland. Die keertjes in André van Delm. En daar is ook een wijziging. Want Thomas Dijkstra is er normaal bij. Maar daar keertjes nou Wietse Wassenaar. En Jon Team IJsma uit Friendship. Die ben correct los. Daar is nog niks voor te zeggen. Dus ik zou zeggen, wij jaren Aasten, wel even weg. Ronnie de Wit dus bij de Heren Hardklasse vrije formatie in Dokkum. Daar verderop in deze uitsturing meer reportages van Ronnie vanuit Dokkum. Nou, we gaan even zien of de verslagjouwers al contact met de studio horen. Ik denk het net, hè. 83 hier en dan... Binnen, nee, ik denk net dat de verslagjouwers er momenteel binnen. Ik zeg even naar mijn technicus Klaas. Ze binnen nog even onderwijs. Dus we verderop straks nog wel even meer van de verslagjouwers. Eerst gaan we een plaatje draaien. Got a voice trying to understand.
Ja, we hier het correct al zijn. Uit de verslagjouwers binnen ik weer in de regio op pad om van alle nieuwsgierige dingen op te zieken, nieuwsgierige mensen. Wij kijken nou oer naar het Terken en het Tjerkje. Zij ben in Damwort bij een curiosa winkel. Het Tjerkje. Ja, Janneke. We zijn hier in een garage bij mijn vrouw. Die had een garage, had ze heel mooi inricht. Al je mooie leuke dingetjes. Ja, het waren gewoon spulletjes. Heel leuk. Curiosa. En ik ga wel even mijn gesprek. Waar ben je? Ik ben Hermine Meijer. Ja, en ik ga hier een winkeltje. Voarnwar heet dat. En dat is eigenlijk een dubbele betekenis. Voarnwar in het Fries dat het mooi in orde is. Maar dat het echt voor een oor is. Want wij doen het namelijk voor oma's in Moldavië. En ik ga ook nog een oma in Albanië. En nog een bandje in Roemenië. Die we dus adopteren. Met de opbrengst. Maar ja, ik moet je wel zeggen. Ik ben net meer een van de jongsten. Dus ja, normaal hier ik de winkel wat vaker hier. Maar ik doe het nou nog maar 1 keer in een maand. Dus dat betekent, dan komt er natuurlijk net zo vol meer binnen. Dus ja, wij kunnen best nog wel een paar klantjes beroeken. Maar wij zitten hier natuurlijk net in de winkelstraat, maar mooi bij een plantsoentje voor de deur. Maar dan haast er een boord bij de dik te staan. Maar de meesten rennen er voorbij. Ze sjuggen dat soms net. Dus dan mag gewoon zeggen van, kom eens even binnen man, kom even kijken. Nou ja, dan komen ze wel, maar uit zichzelf komen ze dan net zo gauw, hè? Nee, en ik denk als je in een winkelstraat te zitten en daar een pond, ja, dat toch makkelijker is dan dat het oors is. Ja, dat is absoluut een feit. Maar goed, we houden de moed erin en er komen altijd wel mensen. En het is ik ben dus lid van een tjerke, dus daar kom ik vaak mensen even van. Die weten dat we het voor het goede doel doen. En ik krijg wel eens een gift van iemand die zei, oh wat leuk, maar ja, ik ben oud, ik hoef niks meer. En dan jouwen ze wat voor het goede doel, dat is echt heel leuk. Dus die dingen maakt je kijk mij. Ja. Ja, en jou had hier echt nog een theetuin bij. Ja, die had ik dan alleen nog iepen in de zin, als ik een winkel iepen ha, dat mensen hier koffie en thee drinken kunnen, achter in de tuin, met wat lekkers erbij. En zo horen we het nog een beetje in staan. En ik hoop dat ik het nog even lang dwaan kan. Ja, want Josanno, jou bent net meer de jongste, maar ik vreeg je hoe oud jou bent, of hoe jong? Ik hoop deze week 83 te worden. Maar ja, je moet wat in beweging blijven, hè? Ja, en dat hoort je echt wel jong, hè? Ja, en weet je, het is echt zo leuk als je zo'n winkeltje... We waren eerst lid van een winkeltjesroute, dat ben we dan nou net meer. Maar die winkeltjes bestonden allemaal nog wel hier in de buurt. Dus als zij van, nou, ik wil eens even mooi voort... dan is dat zo leuk om zo'n route te dwan. Want dat zijn allemaal winkeltjes aan huis. In garages, in serres, in aanbouwsels... En dat is wel verrassend eigenlijk. Dat haast net in de gaten hoe leuk dat is. Daar is gauw aan voorbij. Ja, en dat hebben wij ontdekt, ik met dit programma, Nootje op Stap binnen. Ja. Dat er een heel soort is. Ja, dat er een heel soort is in de buurt. Weet je niks van weten. Nee. Nou stonden we wel op Facebook. Dan mag je even ziekje onder mijn naam, Hermine Meijer. Maar een hele protte die maakt je geen reclame. Dus ja, dan weten ze het echt net. Krijg wat je zei, dan maken we van Heren Sezen ha. En ja, dat weet ik net elke niet. Nee, maar dat is uiteindelijk wel de beste reclame, hè? Ja, dat is natuurlijk de beste reclame. Dus daar kom ik wel weer meestal op aan. Maar het is zo mooi, zeker nou dat het weer wat beter is, dat het net zo heet is, dat je eens even mooi zo'n route door hier trokken worden. Dan kist het mooi op een fiets doen, een hele mooie fietstocht. Van winkeltje naar winkeltje, het is Damwort, Westerijn, Vinkleers er zit erbij, een molkerij. Nou, dan kist heerlijk even combineren met een boswandeling daar. Ja, en er staan ook wel folders in, dat alles weer opsteert. Ja. Dat de mensen dan van het ene plakje, oh, dit is rijk. Ja, en officieel de winkeltjesroute net meer ha. Ik ga hier nog een hele protte folders. Wil je dus die winkeltjesroute dwan in de worden, dan kun je bij mij, Prakkestreet het zien, in Damwort kun je een folder helje en er staan al die adressen in. En op zaterdag ben ze haast alle keer Savisa iepen. Ja, maar jou net meer, hè? Ik alleen nog dus de eerste zaterdag. Dus Joet binnen jou eigenlijk net iepen. Nee, speciaal voor u. Ik ga van jou even iepen maken. Nou, geweldig. Ja, en wat vond je ervan?
ik vond het heel leuk om hier even te zien, om jouw verhaal even te jaren. Ja, nou daar ben ik echt blij mee. Want je kan altijd wel weer wat aandacht broeken. En het is zo mooi, wij doen het voor mensen in Moldavië, Albanië. Voor de Dorcas. Niks. En dat doen we via Dorcas. Juist, nou, ik wens je een prettig succes ermee. En misschien komt er Jood nog wat op aan. Ja, ik liet hem nou maar riepen. Ik ga nooit spul boeten te staan, dus dan laten we het maar even zo. Ja, nou, ik zou zeggen nog een fijne dag. En bedankt. Dank u wel. Nou, en bedankt voor uw komst. Ja, nou Janneke. Dit weer dan wat. Het winkeltje. Dankjewel, Voor je bijdrage. Jim gaat verder, neem ik gewoon. Ja, wij kijken van dan wordt oer Nijburgum, want daar ben Wieger en Minke. En Minke is in gesprek met een kunstschilder. Wij staan hier nu op de kunstmarkt in Burgum. En nu kom ik een van degenen die een standje had. Goedemorgen, wat is uw naam? Jochem Veenstra. En u heeft hier op de markt staat u met allemaal kunstwerken. Kunt u wat vertellen over de kunstwerken die we tot nu toe hier zien? Ja, ik heb voornamelijk landschapkunst. En samen met mijn compagnon Nicola Wagenaar, die daar zit. Die maakt aquarel en abstract. En ik ben ook heel bekend met mijn abstracte kunst in Friesland. Maar de laatste 5 jaar heb ik voornamelijk eigenlijk, of de laatste 2 jaar is het eigenlijk voornamelijk landschap gemaakt. En wat vindt u zo mooi aan landschapsschilderen? Ik ben schilder al landschap vanaf mijn 8e. En dat heb ik van mijn vader geleerd. En een boek van mijn vader. En ik heb altijd in de bossen gewoond. En nu ben ik regelmatig in Beesterswaag in het bos. Dus deze landschapsschilderijen zijn ook uit inspiratie van het bos van Beesterswaag? Ja, Beesterswaag en Oranjewoud. En ja, ik ben ook veel in de top van Friesland, want dat noemen ze de Wouden. En dat is eigenlijk ook bos. En daar ben ik ook regelmatig te vinden. En dat is bij Kolm. Ja, dat is super mooi. U staat hier dus nu op de markt. Wat is de reden eigenlijk dat u naar deze markt bent gekomen hier in Burgum? Ik ben gevraagd of ik hier wil staan te demonstreren. Door vakwerk Burgum. En wat gaat u dan vandaag voor ons doen hier? Ik wil hetzelfde landschap, maar dan met herfstkleuren gaan maken. En ik wil dat hier opzetten. En als mensen hier naar de kunstmarkt in Burgum moeten komen, waarom zouden ze dan bij uw standje even langs moeten komen? Nou, er zijn heel veel mensen die zijn als amateur aan het schilderen. En ik als professional geef les. En ik laat mensen ook eigenlijk... ja, mensen mogen bij mij vragen stellen over mijn kunst. En ja, en soms sluiten ze aan bij mijn lessen. Nou, super bedankt dat u wat meer wou vertellen over deze kunstwerken van u. En ik wens u nog een hele fijne dag hier op deze markt. Dankjewel. Mooi Fort. De streekartiest. Vanzelfs hebben wij deze uitvoering ook weer elke uur een nummer van onze streekartiest. Maar wij zien ze vanzelfs nog net waar al dat binnen. Als je goed luistert, hij is de eerste hint al binnenkwam. Het gaat namelijk om meerdere personen. Het is een band. Elke uur draaien wij een nummer van deze band. En in het laatste uur wordt bekend maken waar dat is. En dan gaan wij ook importeren met deze band. Van nou, het eerste nummer luister je naar op in je verzet. Muziek uit de streek. Dit is de Mooi Fort streekartiest. Simmer, jaren 90, zonder auto, vrijgezel. Doodreist valt er op een zolder. Ik draai Mali komst die wel, haast wordt het wan. Deze simmer, je mij naar Frankrijk daar. Een hoekje en bult, die heel te kostje. We kunnen neer dus minder daar. Door de grens draaien daar. Door België nog 12 bewoning, doen ze vrouwen. Maar we is café Olea. Wie het van zwemmen net van wetten, wist je lekker traan op waar. Draai pieltjes ben je voor rust te zien. We nemen ze mij twa op die verzet.
het vel. De gardinenboesje en een tent achterdoor. En mooi werd together op een hasses in de Wienon. In de Wienon. Naar Bretagne en waarom couscous of droege ballen. Te warm voor plakkers in de boom. En de takkoms gingen het verder als die horen tjerken toe. Maar bij de bregen van Valom, wie ons vakantie lang begon. Dan wist al Tito's eerste boven, zo sterk als een diep. En ik hoor die net te ziekjen, van die alleenige muziek. En als zwaars en dust voor Jonesbed, dan ben alle dagen nee, om bloed alleen een roer. Wat wichtig is, die reis van die en mij. Op wie verzet, naar Kaperhel, van Eros verlet, als zetten op het vel. De gardinenboesje en een tent achterop. En mooi werd together op een hasses in de Wienon. In de Wienon. In de Wienon. In de Wienon. RTV NOF Streeknijs. Bij een bedrogende westkern in Koortse-Tille juist de moon bron. Het ging om een grote bult gas. De bron was van droeg aan met een postkamer om het vuur te bestrijden. En omdat het een grote bult wat opschaalt naar middelbron. Er kwam een soort reek vrij. De lucht wie in de wiedomjouwing van Koortse-Tille te roeken. Beetje bij beetje was de bron de bult uit de oorhellen en mijn shovel naar een plakbrocht dat de bron wacht het gas blussen koer. En de Robbergatsluis in Lauwerzee giet alleen nog ieder voor de skip veert naar de Waadzee als de wetterstoon er heger is als de wetterstoon van het Lauwersmar. De oplossing moet ervoor zorgen dat er geen zwierwetter uit de Lauwersmar verlengd giet. De maatregel hield ont ter er voldoende zwierwetter beschikbaar is. Zowel de beroepsveert als de recreanten die het van de Lauwersmar naar de Waadzee varen willen, hadden krijgen met de maatregel. Die hadden van een weekend na Wetterskip Friesland al besluit om een verbod in te stellen op het wijdzen van beesten op de wetterkeringen en het dieken in onze provincie. En de werkgroep die het hem inzet voor het behoor van het zwembad het Paradiesk in Kolm had ons die een peteer west met wethouder Geertje Koostra Boeinga. Vooral ging het peteer samen de leden van de werkgroep Arbeidstadhuis in Dokkum. Bij een spandoek vregen ze omteken voor het behoor van het zwembad. Het Paradiesk moet blowen, zo voelde te lezen. Onderleiding voor het peteer wie in een rapport dat naar aanleiding van een onderzoek naar het zwembad opgesteld is. De werkgroep had het rapport bestuderen en op basis daarvan een eigen scenario uitwerken om het zwembad met vrijwilligers Iepenhoorn te kennen. Zat noost hier behandelt het college van burgemeesters en wethouders het riedsvoorstel op 28 september. Begin oktober bepraat de wethouder het voorstel op Nij met de werkgroep. De uiteindelijke besluitvorming is voorzien van de gemeenteraadskeerkomsten van 5 november. En dat zal weer het regionijs. RTV NOF Waarbericht. Van een moon hien wie nog wat diezen en wie het beroen maar je noordenwien en hien wie op sommige plakken een paar buien en een klaptonger. Van de middag is het droeg. De steuring die er van de moon weer is oplost, maar we hebben van de middag wel wolken en zinnen. Maar in matige noordeester liggen de temperaturen om de 23, 24 graden. In de nacht droeg opklaringen en dan een minimum van 12 tot 13 graden. En dan gaan we naar het fruitsjoch. Morgen zitten wij heel dal in een koelere lucht, maar een afwisseling van zinnen en wolkenvelden.
en gaan weer voor een droege dij. Met maximaal 22 graden en een matige noordwestenwind is het veelbaar frisser. Mandje verroort het er net een soort. Alleen dan pakt de temperatuur met maximaal 21 graden een graadje leger uit. De wind zit opnij in de noordwesthoeken, maar opnij lucht ongeveer van zee. Tiesje wordt een wisselvalliger, met een afwisseling van zinnen, stapelwolken en een enkele bui, waarvan gewoon met tonger. De west-zuidwestenwind wordt matig vrij krachtig en de temperatuur boekt een graad winst met zo'n 22 graden. En dat is waar. Down, so we spent the weekend out of town. Fixed the tent on a patch of ground down by the river. Lit a fire and drank some wine. You put your jeans on top of mine. Said, come in, the water's fine. Down by the river. Down by the river. Down by the river. Said, come in, the water's fine. Down by the river. Feel too good all night, so we took a walk in the morning light. Came across the strangest sight down by the river. Silver fish lay on its side, it was washed up by the early tide. I wonder how it died down by the river. Down by the river, down by the river. A silver fish lay on its side down by the river. To put us both to bed, he dozed us up and he shook his head. Only foolish people go, he said, down by the river. And why do willows weep, said he, because they're dying gradually from the waste from the factories. Down by the river, down by the river, down by the river. Why do willows weep, said he, down by the river. And in time the riverbanks will die, the reeds will wilt and the ducks won't fly. There'll be a tear in the other's eye, down by the river. The banks will soon be black and dead, and where the otter raised his head will be a clean white skull instead, down by the river. Down by the river, down by the river. The banks will soon be black and dead, down by the river. Down by the river. Ja, wij zijn klassieker, ja, deze van Albert Hammond, Down by the River. Sinds dan hier is er onder Rona van Dokkum een bijzondere plek waar natuur, educatie en cultuur together komen. En af en toe is dan neemt Voedselbos. We praten hier over verder met Maaike Bartels. Goedemiddag, Maaike. Goedemiddag. Ja, ik spreek Nederlands. Ik hoop niet dat het erg is. Nee, geen enkel probleem. We hebben hier het saneemde landje van Dokkum. Ja, hoe is dat correct ontstaan? Wat je al zei, 6 jaar geleden is het aangekocht door de familie Bos. Met de bedoeling om daar een plek te maken waar natuur en educatie een plek hebben. En dan vooral om kinderen weer te laten zien waar het eten vandaan komt. En dat vieze handen krijgen niet echt gevaarlijk is. Ja, maar is dat echt neder? Je hoort erbij, Tingst? Ja, dat denk ik wel. Ik heb gemerkt dat als kinderen daar komen, dat ze toch eerst eigenlijk verbaasd zijn dat je gewoon een peer die aan een boom groeit, dat je die gewoon kan eten. Ja. En dat er
dat gewoon aan een boom groeit en dat niet, dat gewoon niet gevaarlijk is. En dat je dat niet per se hoeft te wassen, maar dat je dat ook eventjes aan je broek kan afvegen als daar niet per se allerlei bestrijdingsmiddelen op gebruikt zijn. Dus kinderen die zijn vaak heel verbaasd. Ja, wat je hem eigenlijk je wichtigste doel van het bos, dat is eigenlijk die educatie, denk ik, hè? Ja, educatie is heel belangrijk en we gaan dit jaar ook beginnen met de sociale voedseltuin. Maar daar is nog heel veel voor nodig om dat in orde te krijgen. Ja. Maar ook daar zal er een stukje educatie aan vastzitten. Maar daar is dan ook weer van belang dat we eten en groenten kweken voor mensen die mee willen helpen en die daar willen oogsten en eventueel een abonnement afsluiten. Maar dat is allemaal nog in oprichting. Ja. Dat zo zeggen. Maar hoe maak ik dat krijgt zien? Want je maakt natuurlijk een keuzemeidje van wat gaan we daar delsen, of delplantje, of wat gaan we daar krijgt verbouwen, neem ik aan. Ja, er is we hebben een nieuwe vrijwillige waarvan we hopen dat zij ook betaald kan worden. Omdat die is bezig om dat op te zetten. En die ook teeltplannen maakt en de ruimte aangeeft waar dat gaat plaatsvinden. Ja. Ja, en dan is het dat was natuurlijk hoe die biodiversiteit, vogels, insecten en dat soort zaken. Ja. Kun je merken dat er eigenlijk wat verloren is sinds je met het bos start bent? Nou, het was natuurlijk altijd al een plek waar niet veel aan gebeurde de laatste 20 jaar. Dus er was de dieren en insecten hadden daar gewoon al een plek. Wij hebben alleen gezorgd dat er een grotere variëteit aan planten groeit. Ja. Waardoor er dus meer plek is voor verschillende soorten insecten. We hebben met NL Doet hebben wij een groot insectenhotel gemaakt. En er is ook een imker die bijenkast op het landje heeft. Maar niet te veel één bijenkast, zodat je niet de inheemse wilde insecten verstoort. Ja, je krijgt dat maar al je goed in de balans zelfs. Ja. Je hebt niet alleen hoe die oost, hè. Is het die doel om dat te verkepen om bijvoorbeeld de lokale markt of restaurants, of is het puur voor eigen beroep? Nee, het is als dat loopt, dan kan iedereen waarschijnlijk via een abonnement daar zolang wij daar plek hebben, kunnen we daar oogsten. Maar wat we op dit moment hebben, is een groot overschot aan bramen. Ja. En als mensen in de buurt denken van ik wil wel wat bramen komen plukken, dan zijn ze elke woensdagmiddag en vrijdagmiddag van 2 tot 4 welkom. Want dan zijn namelijk ook vrijwilligers van ons bezig met onderhoud. Dus dan is er altijd iemand op het landje die kan vertellen waar geplukt kan worden. Ja, want het landje zelf, hè? Waar is dat correct? Dat hier echt al een ronde van Dokkum niet begrepen, hè? Het is eigenlijk tussen Dokkum en Oostrum. En dan net achter de bowlingcentrum. Oké. Nou ja, goed, alles wat ik draait worden bij hem op vrijwilligers. Je zie ik nog meesken, om te helpen. Ja, wij zoeken altijd vrijwilligers voor het onderhoud. En dat is wat ik zei, elke woensdagmiddag en vrijdagmiddag. En elke laatste zaterdag van de maand hebben we klusmiddag. Hou dan onze Instagram en Facebook in de gaten. Want daar staat het dan op. En dan ben je ook welkom om te komen kijken. Ja. Wat natuurlijk ook altijd kan, is via de website contact met ons opnemen. Dan kunnen we ook een afspraak maken om een rondleiding te geven. Oké, en dus de website, dat mij wel even meer op de radio, geen probleem. Oké, het is het landje van Dokkum. Het landje van Dokkum. Oké, het landje van Dokkum.nl. Dan tot dat besluit. Wat is de verwachting? Hoe maakt het voedselbos bij gelijks 20 jaar eruit zien? Heb je er nog takkomsplannen voor eventueel? Nou, over 20 jaar als het goed is. Dan hopen we dat wij een redelijk volgroeid voedselbos hebben. Dat onze fruitbomen die we opnieuw aangeplant hebben oogst draaien. Dat de walnotenbomen mooie oogst geven. En dat we een sociale voedseltuin hebben waar de mensen samenkomen om te werken en te oogsten en te eten. Nou, dat lijkt me een heel mooi besluit, een heel mooi doel. Ja, en dat de kinderen welkom zijn om te komen kijken en spelen en ontdekken.
Nou, we gaan bloot al je volgen in ieder geval. Maaike Barens-Stiegen, dank voor die verhaal over het landje van Dokkum en een heel goed weekend. Ja, hetzelfde. Dankjewel. Oké, dag. Dag. Het Joet is RTV NOF weer mooi fort. Wat ben we mooi fort met? Summertime, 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 la la la, summertime, summertime. Life is dancing to the street. Morning sunlight on the bay. Nothing rushes through the day. Coffee steaming, voices low. Every smile begins to glow. Gentle breezes drift around. Little waves become the sound. Leave the busy world behind. Peace is easy here to find. Summertime, summertime. Let the good vibes lead the way. Summertime, summertime. Every moment feels okay. La la la. Summertime. La la la. Feel so free. La la la. Stay a while. Summer lives in you and me. Summertime. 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 La la la. Feel the rhythm. Summertime. Summer breeze. La la la. Keep it moving. Music drifting from the bar. Echoes travel near and far. Cold drinks resting in the shade. Every memory being made. Easy laughter fills the air. Good conversations everywhere. One more sunset, one more song. Feels like this is where we belong. Summertime, summertime. Let the good vibes lead the way. Summertime, summertime. Every moment feels okay. La la la. Summertime. La la la. Feel so free. La la la. Stay a while. Summer lives in you and me. Summertime. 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 Keep it rolling. Keep it rolling. Feel the sunshine. All together. All together. Every morning starts anew. Endless skies of crystal blue. Friendly faces passing by. Sharing stories with a smile. Time is moving nice and slow. Only happy feelings grow. Every heartbeat finds its place. Wrapped inside this warm embrace. Summertime, summertime. Let the good vibes lead the way. Summertime, summertime. Every moment feels okay. La la la. Summertime. La la la. Feel so free. La la la. Stay a while. Summer lives in you and me. Summertime. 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 Feel the rhythm. Feel the rhythm. Ride the groove. One more time.
Summertime van Danny Bolliando. En wij gaan nou weer oer naar onze verslagjouwers. Want Teke is bij Botnia hier en had daar een gesprek met de eigenaar. Teke, kom er maar in, jongen. Ja, nou ja, ik ben er, Janneke. Ja, en we staan hier bij de camping Botnia en we praten met de eigenaar. En dat is... Johannes de Rossier. En Johannes de Rossier, ja, die is hier eigenlijk nog net zo lang eigenaar van meer Rossier. Hè? Want een hier of twee, hoe lang ben je hier eigenaar? Ja, nee, inmiddels alweer 4 jaar. Sinds 2021 gaan wij hier doen aan. Oh, dus de tijd vlucht de hut natuurlijk, hè? Hoe bevalt het trouwens zo'n camping? Nou, het bevalt is best. Het is hartstikke leuk om te doen. We kennen er wat moois van meidje en altijd maar leuke, vrolijke mensen te meidje. Dus nee, dat is hartstikke leuk. Nou ja, nu gaan we jou eigenlijk een beetje hoe het mag natuurlijk, maar je gaat mooi even voor u neer. Ja, mooie ding meidje, hoe bedoel je dat? Het wie een beetje verstuurd, deze camping? Ja, de camping die wil wat, vorige eigenaar wien wat er bleef hier. Dus ja, dan bloot de trekboos wat bij qua onderhoud. Nou ja, de camping steekt al een aantal leren te keep. En we zijn er wel een mooie uitdaging in om er weer wat nieuw leven in te blazen. Nou, en nieuw leven, dat deed er, hè? Want we kwamen hier aan en we zijn al hier bezig hier maar in. Ja, zeker. Ja, we gaan een beetje een beetje kinderboerderijachtige uitstraling hebben we er nog wat bij met wat lidsvee. En daarnaast hebben we een paardenstalling hebben we erbij. Ja, je zegt wel wij, maar waar binnen wij? Ik ben eerder scherp, ja, maar ik kan alles weten, hè? Ja, dat is mijn vrouw en ik, die runnen hier samen met onze 2 dochters. Ja, dan zie ik wel je zegt dochters, maar zat er Jim bij die dochters nog net zo oud, want je zit helemaal iets roze fietsje voor me. Ja, dat klopt, dat is de fiets van uw jongste dochter. Ja, nee, we hadden 2 dochters van 4 en zoon. Oké, maar die had je wel een mooi plakje, ik kan het bebadje. Die vermijdt zich hier prima, ja. Altijd weer naar je vriendjes en vriendinnetjes, dus dat gaat heel best. Wat voor soort mensen kom je nou trouwens op zo'n camping? Gewoon like mensen hier boven de Friesland of waar zoals wij? Ja, ze komen eigenlijk overal wij. We merken ook steeds meer buitenlanders gewoon. Fransen, Spanjaarden, Duitsers vooral. Daarna is het sowieso heel veel mensen uit Midden- en Zuid-Nederland. Ben je ook die vreemde taal een beetje machtig? Want je wel verstaanbaar, herkenbaar meisje natuurlijk. Ja, nou, bij sommige talen, Fransen die kennen helemaal geen Engels. En dan wordt het wel een heel handgebaren verstaan. Maar weer dus altijd prima erbij. Oké, nou ja. We zijn dus in Botnia hier, Janneke. En waarom zo'n de meesten eigenlijk dan naar deze camping matten? Nou ja, we merken dat we een heel groot voordeel hadden dat we mooi tegen bij Dokkum zitten natuurlijk. Hier wij kisten wel heel makkelijk als één keer naar Holverta. Nou, dan kisten mooi de overtocht naar Ameland een meidje. Ja, vanuit hier kist in een straal van 20 kilometer heel Noord-Oost-Friesland eigenlijk ontdekken. Botnia kun je zeggen Leidt centraal? Nou, dat zeker, ja. En dat had het nou maar dus. Want jij bent er ook mee bezig natuurlijk om een heel mooi camping van de meisjes, laat ik zo zeggen. Ja, nee, zeker. Ja, nee, we zijn alles weer aan het opbouwen en promoten. En jaarlijks struinen we heel wat beurzen om onze camping te promoten. En dat werpt zijn vruchten al. We krijgen steeds drukker. Had de meesten nog steeds, nou, ik wil er wel even zien of zo, waar kun je informatie bij halen? Ja, sowieso op onze website, dat is www.botniahiem.nl. Daar kun je alle informatie vinden en als er vragen ben, kun je ze altijd benaderen, telefonisch of via de e-mail. Nou, dat moet helemaal klaar zijn. Nou, we gaan een slagje nog even over de camping. Misschien gaan we nog wat inkomen en dan komen we eens naar één. Waarom, Janneke? Ja, dankjewel Teke vanuit Botnia. En vanuit Botnia gaan wij weer oer naar de kunstmarkt in Burgum, want daar binnen Wieger en Minke nog heel tijd. Waar ben je nog steeds op de Gravity stand? Want onze eigen Wieger Posma is nou bezig met ons logo ontmaatje. Vanuit de VNOF. Vanuit de VNOF, hè Wieger? Dat valt dan net mee, maar het is wel leuk werk. Ja, het ligt tot nu toe echt wel best. Nou, Wieger gaat nou een ruwe schets maken en maar we gaan denk ik met de graffiti aan de slag. Ik wacht hier op Doris en die zit jou een speutbusje aan denk ik en dan maken we een gang. Ja, en dan Matthijs in de studio of nemen we die zelf maar naar huis? Nee, die komt in de studio. Hallo. Ja, dus dan hebben we een mooi cadeautje voor onze mensen. We hebben rond binnen. Ja, als we weer rond binnen weer hebben we nog een mooi presentie voor de presentators. Ja, zeker. Als het dan droeg is. Als het dan droeg is, dat ik dan van. Maar ik doe mij neem in de auto trouwens. Ik nog. Ik nog. Hadden we net sticking aan. Weer had een prachtige ruwe schets maken nou. Ja. Dat voor mij niet aan. Nee, maar ik net. Daar had ze plopkap in de hand, dus we doen even zonder plopkap. Voorbeeld erbij. Ja, geen plopkap dus even over huis. In het niks.
Nog even de O wat liedster meidje. Ja, nee, dat valt wel meisje. En welke kleuren maar we aan broeken hebben? Ik begin met blauw, dat zijn streepjes. Ja, en daarna maar we, denk ik maar naar zwart. Ja. En dan de achtergrond wit. Ja, maar ik denk heel lang een wit. Nou, ik denk, ja, dat denk ik. Ik denk eerst wit. En dan erop. Ja, maar nee, het zou wit als... Misschien wel wat kunstwerk wordt. Nou, dat is prachtig. Dat weten we wel. Ik ben eens in blauw. Blauw, bij blauw. Ja. Nou, ik zou helpen. Nou, ik ga helpen en ja, je waren straks weer voor ons. Is dit blauw werden? Ja. Nou, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Oh ja, wel blauw. Wieger had het al op mijn vinger. Nou, Wieger is al aan de slag. En wij even op praten, monsieur Sauer verder. Ja, dankjewel Minke en Wieger. Ja, Wieger dus zien roeping als kunstenaar eigenlijk een beetje voen had. Dus we zijn heel benieuwd dat dadelijk vanmiddag het kunstwerk meeneemt hier naar de wedstrijd, hier naar de studio. Het eerste uur van Mooi Voort zit er alweer op. Dadelijk in het tweede uur. Zullen wij onder oren in Ier. Daar is een bijzonder evenement gingende. Wat dat inhoorde, je hebt dadelijk meer uur in het tweede uur. Via de show schakelen we natuurlijk met onze verslagjouwers en hier Jerg natuurlijk echt de beste Simmerse muziek. Want 4 uur. Dus dadelijk deel 2 van Mooi Voort. Dus ik zou zeggen van, bloot erbij. Zoekt u een nieuwe motor? Of heeft uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op defriesemotorfiets.nl. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziek maken en van het beunen. En al mijn spullen heb ik opgeslagen in een C-container van Fortibox.nl. Snel geleverd, veilig en betaalbaar. Mijn buurman had er een gekocht. Fortibox. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op defriesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Wat een fietstocht. Ik heb echt zin in iets lekkers. Dan is misschien tijd voor een pitstop, pleetstop bedoel ik, bij de Pleet in Burgum. Voor een lekkere lunch of diner op een fiets. Wees op zoek naar een mooi plakje om lekker te eten in de buurt van Burgum. Kom dan gezellig naar de Pleets. www.depleets.nl. Let Jim gaan, vriezen, let Jim gaan. Kettingsheren, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Padellen? Pluto Sport. Rackets, schoenen en tassen? Pluto Sport. Adidas, Het en Babolat? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. TD Noord verkeert het ook nog fourage, keusmest en alles waarom het hier. TD Noord, Utrecht Nijtjerk. Herberg Voestrum, puur genieten elke dag. Eten, slapen, brouwerij, ja alles met een lach. Herberg Voestrum, zolang je maar geniet. Het is best genoeg in Westergeest, voor minder doen we het niet. Hey Tjerk, niet te veel bestellen hè? Ze leveren iedere dag. Oh, ja, want IJzerhandel Raadsma is het magazijn voor bouwend Noord-Nederland. Van pur tot aan bakje pleur en alles daartussenin. Yo, Freerk. Maar bestel kan tot? 's Ochtends 7 uur en dezelfde dag gratis bezorgd. Dat is nou de echte ijzersterke service sinds 1836. Van Raadsma. Herberg Voestrum Westergeest. Ook catering voor particulier of bedrijf. Herbergvoestrum.nl. Max Voordeel in het winkelcentrum in Damwoord. Van kruiden tot gereedschap. En van speelgoed tot feestartikelen. 6 dagen in de week open en parkeren voor de deur. Zoek je betaalbare huishoudelijke spullen? Max Voordeel in Damwoord. Beppe, mag ik bij Beppe op de stoel? Baarsma Zitcomfort voor een noffelijke relaxhotel. Baarsmazitcomfort.nl. Alles voor in en bij het zwembad? Max Voordeel in Damwoord. Op zoek naar de perfecte badkamer? En volop keuze? En de mooiste merken? En uitsluitend de beste materialen? En vanzelfsprekend de beste installateurs? Kom naar Bad & Body. Maak een afspraak op badandbody.nl en het genieten kan beginnen. Dat is de N van Bad & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum.
Het beste restaurant van Nederland, dat vind je in Zeeruisterveen. Het Stee via Eaters en Drinkers. Restaurant van het jaar 2026. Geniet van heerlijke gerechten, pure smaken en een prachtig terras. Kom langs en ervaar het zelf. Het Stee via Eaters en Drinkers in Zeeruisterveen. Daar wil je zijn. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op in je oren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen- en Boeteloon. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. Spaanse grensmedewerkers waarschuwden de regering daar al weken voor de grote toestroom van migranten naar de Spaanse enclave Ceuta. Daar werd alleen weinig mee gedaan. Eind juli kwamen meer dan 70.000 migranten vanuit Marokko naar Ceuta. Daarbij vielen zeker 94 doden. De Spaanse regering heeft inmiddels crisismaatregelen genomen om herhaling te voorkomen. In Werkendam is een 41-jarige man aangehouden voor betrokkenheid bij de gewelddadige dood van een 52-jarige man. Het slachtoffer werd in de nacht van vrijdag 7 augustus zwaar gewond gevonden in een pand aan de Merwestraat. Hij overleed later in het ziekenhuis aan zijn verwondingen. De verdachte was tijdens het geweldsincident in hetzelfde pand en blijft voorlopig vastzitten. Het dodental door de aardbeving bij Indonesië is inmiddels opgelopen tot 20. Er raakten 6 mensen gewond en 2 worden nog vermist. Ook de Spaanse stad Granada is getroffen door een aardbeving met een kracht van 5,5. Er ontstond daar beperkte schade aan gebouwen, maar er vielen geen gewonden. Nederland heeft dit jaar voor de 8e keer een regionale tropische nacht beleefd. In Vlissingen bleef de temperatuur 24 uur lang boven de 20 graden... met een minimum van 20,9 graden. Ook Maastricht bleef boven die grens. Een officiële tropennacht in de Beeld werd voor het laatst gemeten in 2020. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het nieuws. Wat een mooie keuken. En wat een bijkeukenkast. Ja, echt maatwerk. SG Maatwerk keukens en kasten uit Westergeest. We creëren samen met u de perfecte keuken. Maar we zijn er ook voor een bijkeukenkast op maat of een industriële stalen deur. sgmaatwerk.nl. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. sgmaatwerk.nl. Uit Westergeest. Keukens en kasten op maat. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies. Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damwoudt. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damwoudt. Een nieuwe PC of laptop kopen zonder gedoe? Laat je volledig ontzorgen door NOF PC. Dankzij de zeldzame service aan huis ben je verzekerd van uitstekend werkende systemen. NOF PC, het adres in Noordoost-Friesland. NOF PC, daar kun je wat mee. NOFPC.nl. Taxi Waaksma. Al bijna 50 jaar een begrip in Noordoost-Friesland waar het gaat om personenvervoer. Maar wist u dat u ook voor het huren van een busje aan het juiste adres bent op de Koten in Koostertille? Kijk snel op www.waaksma.nl voor de aantrekkelijke tarieven. Dus met of zonder chauffeur, bij Waaksma vindt u altijd een passende en betaalbare vervoersoplossing. Mijn doeke camerabewaking, het oerzicht houden in en rondom jouw bedrijf. Oeral wij. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Nou, betjes, dik hier wat door je? We hebben de L, we hebben de U, we hebben de MA. Ludema. Schitterend. Boetengewoon Ludema, uit Waterswaard. Voor boetengewoon boetenwerk, ek voor onderhoud, bestritting en riolering. Boetengewoon Ludema, voor al jouw mighty Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd vernietigd. Al has 30 hier, Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wij. Promeesje mijn beheining. Maar gewoon CA Plus certificering. Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten.
is RTV NOF. Maar nou, mooi voort. Ja, zullen we dadelijk in Ier bij het Nostalgiefestival. Show you what you need to see and nothing more. At least I got the decency to shut the door. You said that you want all of me, but I know you're a liar. Every time I let you in, I start to hear them tires in the middle of the night in the back of my mind, like a chill running down my neck. So I bite my tongue and I lie in self-defense. Ask me how I've been, I'll say I'm great, but under my skin I'm not okay. Honey, I've been scared to death, looking in the mirror. Just another day in the kingdom of fear. Ask me how it goes, I'll say I'm fine, but if you look close, I ain't doing alright. Honey, I've been scared to death, wipe away the tears. Just another day in the kingdom of fear, the kingdom of fear. Baby, I've been building walls too high to climb. I hope you know it's not your fault, it's by design. I know I've been a lot of things, but I won't be a burden. I won't be that person that calls you when I'm hiding in the middle of the night in the back of my mind, like a chill running down my neck. So I bite my tongue and I lie in self-defense. Ask me how I've been, I'll say I'm great, but under my skin I'm not okay. Honey, I've been scared to death, looking in the mirror. Just another day in the kingdom of fear. Ask me how it goes, I'll say I'm fine, but if you look close, I ain't doing alright. Honey, I've been scared to death, wipe away the tears. Just another day in the kingdom of fear. Oh, I've been hurting, worse than bad. I need someone who's got my back. Oh, I've been hurting, worse than bad. I need someone, but if you ask me how I've been, I'll say I'm great, but under my skin I'm not okay. Honey, I've been scared to death, looking in the mirror. Just another day in the kingdom of fear. Ask me how it goes, I'll say I'm fine, but if you look close, I ain't doing alright. Honey, I've been scared to death, wipe away the tears. Just another day in the kingdom of fear, the kingdom of fear. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Vod op RTV NOF. Wij gaan verder met het tweede uur van Mooi Vod, de laatste van deze simmer. En dit uur hebben we genoeg mooie en nieuwsgierige verhalen uit de regio. Zo praten we met Chris Schaap over nostalgie in E. Een dag vol nostalgie met oude ambachten en vanzelfs alles wat er jet iets wie. Uw verslagjouwers binnen ook weer op pad om je live mee te nemen naar wat er juist in de regio te beleven is. Kwart zijn weer een mooi uren vol verhaal, meesken, sport en nostalgie. Dus blijf lekker bij u, want dit is Mooi Vod op RTV NOF. En we schakelen nou ook gelijk uur naar uw verslagjouwers, naar Teke en Tjerkje die nog heel tijd op een camping binnen, Botniahiem in Damwat. En daar gaan ze een peteer met wat campinggasten. Ja, Janneke, we staan hier op een camping. Je bent mensen alweer aan het inpakken, dus die kunnen wel even wat vertellen. Wie bent u? Waar komt u vandaan? Ik ben Jan Peters en ik kom uit Nunspeet, het noorden van de Veluwe. Aha, daar gingen wij vroeger met vakantie en nu komen jullie hier. Ja, voor ons is dat geen vakantie meer daar. Maar we hebben hier de rust en de ruimte opgezocht. En besloten om Friesland te gaan ontdekken. En meerdere plekjes gehad? Ja, vooral de omgeving van de camping. En we zijn gisteren een dagje naar Ameland geweest. Dus dat was fantastisch en genoten van de mooie omgeving. Ja, u vindt het hier dus wel mooi? Ik vind het hier mooi. Het is wijd en uitgestrekt. Dus daar kan ik van genieten, zeker. Aha, en gisteren met die warme dag op Ameland geweest. Was het daar ook warm of viel het mee? Nou, we dachten de warmte te ontsnappen daar, maar het was daar ook warm op de fiets, zeker. Ja, en hoe bevalt het hier op de camping? Heerlijk, het is een rustige camping. En er waren ook nog wat kinderen, zodat onze kinderen daarmee konden spelen.
En het is een kleine, rustige, gemoedelijke camping. Dus dat was genieten. Dus u hebt even lekker genoten hier. En nu weer op naar huis. De vakantie zit erop? Vakantie zit er nog niet op. Maar we zouden eigenlijk dinsdag weggaan. En dinsdag geven ze slecht weer op. Dus, en dan is het voor ons handiger om nu te gaan. En zodat de tent droog de auto in kan. Ja, want inderdaad, het belooft regen te worden komende week. Ja, en dat is natuurlijk wel positief. We kunnen het wel gebruiken. En mag ik jou wat vragen? Hoe vond jij het hier op de camping? Leuk. En hoe heet jij? Nou, Ja, dus jij vond het hier wel leuk. Lekker gespeeld? Ja. En gisteren mooi naar Ameland geweest? Ja. En dat vond je ook leuk? Lekker naar het strand? Ja. Gefietst met vader en moeder? Ja. Super. Dus die hebben hier een heel goed van gemaakt, geloof ik. Absoluut. En Friesland heeft ons positief verrast. Dus ik denk dat we nog wel een keer terugkomen. Nou, dat is heel leuk om te horen. Super. Ik zou zeggen, dankjewel dat we even mochten praten. Ondanks, want ze zijn al druk aan het inpakken. Heel blij dat dit even kon. Graag gedaan. Op de camping is het altijd relaxed. Hè? Dus niet te veel druktes. Nee, je hebt nu ook nog vakantie. Precies. Ja, nou, nog een mooie dag en een hele goede reis weer terug naar huis. Dank u wel. En jullie ook een goede dag gewenst. Ja, dankjewel. Nou Janneke, dit was even vanuit de camping Botnia hier in Damboord. Ja, maar het is altijd mooi, hè? Want wij gaan inderdaad ook altijd die kant uit. En dan is het leuk dat zij nou uw kant uitkomen, hè? Ja, want vroeger gingen wij heel vaak naar Nunspeet. Ja, wie ik inderdaad. Prachtig. Keer in West. Ja, zeker. Ja. Nou, Tjerkje, dank je wel van je bijdrage. Ging je hem nou verder? Ja, wij gaan hem nou in, hè? Ik denk even zien dat het museum hier is, de zoekerij. Ah, hartstikke best. Wij gaan verder met een mooi stukje muziek van de 3J's. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort. Een cocktail op een zomerdag, met vrienden op een Spaans terras. Ik dacht dat ik verder niets meer nodig had, maar je zal het niet geloven, toevallig stond de ware daar. Die witte kleren en dat zwarte haar, oh. En ineens had ik mijn Spaanse woordje klaar. Eres bailar conmigo. Jij keek mij aan, zo van waar kom jij vandaan? Je zit in mijn hoofd, je zit in mijn hart, je zit in mijn dromen dag en nacht. Hoe heb jij me betoverd, het is niet te geloven, hoe doe je dat? Je zit in mijn hoofd, je zit in mijn hart, ik heb me verloren in jouw lach. Nu zit ik hier in de regen, gewoon weer in Nederland. En ik ben totaal in de war. De zon wil ongemerkt omlaag. En ik weet niet meer waar je bent vandaag. Ik mis je zo, al had ik jou maar nooit gevraagd. Eres bailar conmigo. Jij keek mij aan, zo van waar kom jij vandaan? Je zit in mijn hoofd, je zit in mijn hart, je zit in mijn dromen dag en nacht. Hoe heb jij me betoverd, het is niet te geloven, hoe doe je dat? Je zit in mijn hoofd, je zit in mijn hart, ik heb me verloren in jouw lach. Nu zit ik hier in de regen, gewoon weer in Nederland. Je zit in mijn hoofd, je zit in mijn hart, je zit in mijn dromen dag en nacht. Hoe heb jij me betoverd, het is niet te geloven, hoe doe je dat? Je zit in mijn hoofd, je zit in mijn hart, ik heb me verloren in jouw lach. Nu zit ik hier in de regen, gewoon weer in Nederland.
Ja, na deze plaat van Amsterdam van Lois Lane. Zullen we eens even wat er in uw regio te doen is. Ik ga dit sim aan een soort activiteiten. Meer informatie erop waarom te vinden op uw website. We hebben er even in uit, want Joert wordt er in Ier, zo neem de nostalgische dag houden. En iemand die dus daar alles hoe vertellen kan, dat is een van de meest van de organisatie, dat is Chris Schaap. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, zo'n nostalgische dag klinkt heel breed. Ik weet dat er bij hem ook een brommerclub actief is. Maar er zijn net alleen nog brommers, hè, wat het te zien is. Nee, zeker net. Je hoort brommers, trekkers, auto's, vrachtauto's, motoren. Het is van alles waar. Ja, dus er is een soort te zien. Is het de eerste keer dat je hem dit organiseren? Ja. Wij wonen een keer hier organiseren hier. En toen zijn van, nou, een heel rekje, dat is ook wel wat keel en er kan wel wat bij. Ja. Van, nou, dan wat autootjes en we kwamen de brommerclub van, nou, dan kunnen we misschien wel een ritje omkappen. En, nou, toen zijn met trekkers. Dat is ook wel mooi om dat er wat bij te halen. En nou ja, wat uitgeroeid dat wat de Joert op touw zet. Nou. Ja, want het is een grote activiteit. Dus je bent vanmorgen ben je al even begonnen. Hier begrepen, wat is correct het programma, Joert? Nou, wij zijn van de maand om 9 uur begonnen. Toen had iedereen zich ingeschreven, hadden we al je verzamelen. Ik ben mal geworden, ben begonnen met de toertochten. De auto's die ben kant uit vliegen, de trekkers ben kant uit vliegen en de brommers ben kant uit vliegen. En die ben al hier op Eelsen. Daar hadden we een lunch verzorgen met een broodje hamburger. En de tochten gaan al aan we verder. En dan ben we aan rond de 2 jaar op trein ben we daar in hier waarom. En dan zullen we zien of het daar nou een mooi feestje van maken. Ja, want die route, waar gaat die krijgt del? De brommers gaan over dakken, de trekkers en de auto's gaan over de klei. En ja, dat is ja. Ja, nou, je was er prima waar bij. Het is echt net altijd hier volgens mij. Ja, meesten die er bijwezen willen, hè? Die ben welkom bij je in het Wart, neem ik gewoon, hè? Ja, zeker. De entree is gratis. En we hadden een stukje muziek erbij. We hadden een hand aangegeven draaimolen erbij. Het ielrekje, de wedstrijd die is eraan erbij. Dus voor iedereen wel een grote zonbak voor de bijen. Ja, dus een genoeg te zien. Dus wie maakt de meesten krijgt wezen bij je hier? Op een steenvechterwaai hier, bij het Dwarfshoes. Bij het Dwarfshoes een steenvechterwaai. Parkeergelegenheid is echt in het Dwarp aanwezig? Ja, er staan verkeersregelaars en de route waar de onjoen waar parkeerwerk in. Ja, dus een genoeg te zien. Dus de nostalgie in Ier. En wordt er trouwens een Ierlijks evenement Schaap? Of is het eenmalig?
Als ik zie hoeveel opkomst dat er jord is en hoeveel mensen dat wij er willen, maar we kennen, dan denk ik dat we dit Valentin nog maar een keer beziekje maken. Ja, nou hartstikke mooi. Ik wens je in ieder geval een hele mooie middag en nog dag in hier. En hopen dat er een soort mensen komen. Nou, we gaan er wel vanuit, we zullen zien. Hey, tegen dank. Een goed weekend. Jo, hey. Ek een agendapunt van RTV NOF? Mail agenda@rtvnof.nl. Muziek uit de streek. Dit is de Mooivoort Streekartiest. De Lauwerszee is dicht. Dat is het antwoord van de waterbouwers. Lang lien, toen wie het wetter vrij. Lang lien en sloezen dik en wij. Hij zo'n ster, naar Zoutkamp, vier ruster god naar de hoek van Bond. Kam met vloed, het zou de wetter werd voorbij. Voorbij de dikke nouwe tijd. Voorbij feestkerij. De mensen auto, huis en heen. Gevaar van de beter als geen heen. Als een dier in de nacht maar echo die. Dat gaat net zomaar. Must die verstehen. Dat geht net samen. Von soort nice sweet. Voorbij, dat was een flink voorbij. De natuur die van een night zien wij. Het wetter is nog altijd een koud en weer. Al is het net meer zout maar sweet. En de knieën groeit maar raak op de zeeklei. You die. Rief voorbij. Op een fiets in een auto else dij. Nederlanders grazen op het loon. En in de stoel hoe het stroom. En de sloezen spuien sweet nooit zout op mij. Dat gaat net samen, maar stien verstien. Dat gaat net samen, van soort nice sweet. Net samen, maar stien verstien.
van zout naar zwiert van... Daar heb ik het haast verklapt. Maar ik wie gelukkig nog op tijd. Dit nummer gie oer de afsluiting van het Lauwersmaar van onze streekartiest. Ja, we verklappen het echt nog net. In het laatste uren zien we mij ze praten. En dan kunnen we jaren oer hun nieuwe muziek. Wij gaan verder met nog een oorstukje muziek. Modern Talking. Atlantis is calling you. Ek Joet is RTV NOF weer mooi voort. Wat ben we mooi voort met? RTV NOF. Het nieuws in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. De politievakbond wil met lokale autoriteiten terugkijken op de handhaving rond de boerenacties op snelwegen bij Den Bosch en pleit voor meer handhaving in de toekomst. De Ronde van Portugal gaat verder, maar versobert een dag nadat de Britse wielrenner Finlay Tarling om het leven kwam. Spaanse grensmedewerkers waarschuwden de regering al weken voor de grote toestroom van migranten naar de Spaanse enclave Ceuta. Daar werd alleen weinig mee gedaan. En het dodental door de aardbeving bij Indonesië is inmiddels opgelopen tot 20. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws.
Voor het actuele nieuws uit Noordoost-Friesland download de RTV NOF app of sjog op rtvnof.nl. Dit is RTV NOF. Maar nou, mooi voort. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi, ils se sont trouvés au bord du chemin. Sur l'autoroute des vacances, c'était sans doute un jour de chance. Ils avaient le ciel à portée de main, un cadeau de la Providence. Alors pourquoi penser au lendemain? Ils se sont cachés dans un grand champ de blé, se laissant porter par le courant, se sont raconté leur vie qui commençait. Ils n'étaient encore que des enfants qui s'étaient trouvés au bord du chemin. Sur l'autoroute des vacances, c'était sans doute un jour de chance, qui cueillirent le ciel au creux de leurs mains, comme on cueille la providence, refusant de penser au lendemain. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi. Ils se sont quittés au bord du matin, sur l'autoroute des vacances. C'était fini le jour de chance. Ils reprirent alors chacun leur chemin, saluèrent la Providence en se faisant un signe de la main. Il rentra chez lui là-haut vers le brouillard, elle est descendue là-bas dans le midi. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Michel Fugain bij Unabelle Histor. Ja, mijn vrouw is net al te best. Maar de plaatsje is letterlijk uitgebracht door Paul de Leeuw en Alderliefste. Ja, we zijn nog steeds met mooi voort dwaande op paard in onze regio. De verslagjouwers die ben op paard. En we blijven nog even in Burgum. Want Minke en Wieren zitten nog steeds in Burgum. Minke, waar zit je nou momenteel? Nou, wij zijn hier nog steeds op de kunstmerk hier in Burgum. Nou, het is hier best gezellig. En ik zie hier nog naast een jonge dame en die had al wat kunst in haar hand. En ik ben wel beneden meer, maar ik wil eens weten, waar bent u? Ik ben Elina Anna. En wat doe je hier op merken? Nou, ik zit lekker kunstenkipje. En wat vind je zo mooi in kunst? Nou, alles is van ons en niks is hetzelfde. En dan haast ik al wat in de hand. Wat haast precies al in je hel al? Boterkaas en eieren en ik ga een soort van tegeltje gekocht. Met een vlieger op. Sure, en dat is een mooi plakje in de kamer brengen zeker? Ja, dat zeker. En ben je zelf ook een beetje bezig met kunstwerken? Ja, ik vind het zelf wel leuk om te tekenen en te schilderen. Dus... Een creatieveling dus? Ja. En haast ik een ezel bij die thuis of dat net? Nee, dat net. Misschien op de merk of net? Misschien. En voor de rest, haast al een beetje een roosje west. Wat vind je voor de rest nog leuke kunstwerken?
Nou, ik zie ook wel hele mooie schilderijen en ja, het ziet er allemaal wel cool uit. Was later kunstenares worden? Dat denk ik net, maar ik vind het gewoon heel lekker vanuit de shin. Hoe alles eruit zit en hoe de oormensen het toch... Ja, en wist al bij meerdere kraampjes dan? Hè? Ja, ik ben op die kant ben ik al helemaal west en ook keer samen aan die kant even weer shin. Sure, dat is al heel leuk en gezellig. En vooral volle plezier, want de business samen met hem heid, zeg ik al. Nou, ik wens je nu nog heel prettig plezier hier en hopelijk slaagt het nog een beetje met de kunstverkeer. Dankjewel. Dankjewel. Meer in Ja, dan wie Minke van al Burgum, de kunstmarkt daar. Wat wij afwes dadelijk heen in de komende dat wordt natuurlijk een verrassing. Het kent natuurlijk alle kanten nu, dus blow daar ik vooral luisteren naar uw programma. Wij draaien eerst weer muziek. The sun went down behind the marble sky. Golden echoes where the old gods lie. A warm breeze carried every distant tune. We danced together underneath the moon. Silver stars above the ancient stone. Two restless hearts that never felt alone. Every smile became a memory, a summer dream beside the Aegean Sea. A hot night at the Acropolis, hearts on fire with a midnight kiss. Bouzouki playing through the evening air. Love was waiting everywhere. A hot night at the Acropolis. Every moment felt like endless bliss. Hold me close until the morning light. Cafes were glowing down the street. Every step was moving to the beat. Laughter floated through the warm July, like shooting stars across an open sky. Let tomorrow find us if it can. Tonight belongs to every woman, every man. With every melody, our spirits fly. Forever young beneath the Athens sky. Hot Night at the Acropolis. En met dit nummer gaan wij weer oer naar uw verslagjouwers in de regio. Teke en Tjerkje binnen bij de zoekerij in Damwot. En Teke stiet er volgens mij met de voorzitter van de zoekerij. Nee, dat klopt het helemaal, Janneke. Helemaal. En de voorzitter zijn naam dat is?
Mijn naam is Tjibbe Raap. Nou, Tjibbe Raap die had u al een beetje uitleggen wat voor soort museum het is. Maar ja, voor de hartjes die er nooit west binnen Raap, hè? Wat voor museum is het nou precies? Het is een Iepenloftmuseum en het terrein is ongeveer 1 hectare groot. En op uw terrein hebben we 3 woordhuisjes te staan uit de 19e eeuw. En die hebben alle een eigen thema. Wat voor thema dan? Ik ben nieuwsgierig, maar toch even een tipje van de sluier. Even een tipje van de sluier. 3 huisjes, zou ik zeggen. 3 woordhuisjes. De eerste had het thema viskie en jaien. Dan hebben we een huisje dat is meer handel en ambacht. En de laatste dat is gemeente Ikkerbouw, veeteeltbedrijf. Oké, je zei wel huisjes, maar had ik nog voor misschien, want we staan achter de zoekerij een oude fabriek wat je wel helemaal opbouwt, Janneke. Maar daar zit een moeder. Hoe zit het dan met de moeder? Want ja, er zit eigenlijk een verhaal achter Raap. Ja, dat is uw pareltje, hè. Je kent Sabotien, hij staat er heel mooi bij. Je moet de foto's zien van het moment dat er hier in de geest stier en dat er helemaal vertut is weer. Het is een moeder uit 1892. Die is gerestaureerd in 2014. En hij is hier weer in het museum opgebouwd rondom 2016. Maar al die huisjes, hè? Die ben je naar Kleerkamp, denk ik wel. Nee, dat is een heel mooi verhaal. Als je maar eens luistert, die huisjes die had dus eerst ergens oorsteen hier in Dantimedeel. En die bent ter plekke hier in het eigenlijk wie bedoeld voor dit museum. Maar die ben dus ter plekke ben ze demonteerd en in kratten opslaan en vervoerd en hier weer opbouwd. En dat is geen maar een werk-leerproject. Dat had plaatsgevonden omstreeks 2006, 2007. Nou, hier van jouw collega, ja, ik zeg maar collega, je bent hier eigenlijk heel goed bezig met verwarming, neem maar op, warmte. Ja, dat is natuurlijk echt een uniek project. Hè? Je zijn ze straks al stilstaan in de achteruitgang. Nou, dat credo hebben wij ook altijd. En verduurzaming is natuurlijk een punt, dat rekt elke in. We hebben hier eerst gasgestookte cv-chatteltjes. Nou, we gaan nu een warmtenet. En dat met subsidie van de overheid dat al realiseert. En ook met inzet van een protte vrijwilligers. Een uniek project. Ja, dus je merkt het wel dat het helpt op zo'n manier. Ja, natuurlijk. Hè. Als je er nou even vanuit gaat dat het gasprijzen, de energieprijzen, de pannen uitstijgen. Ja, en nu hebben we dus alles op elektrisch met een aantal zonnepanelen. Dat had een voordeel. Dan zeg ik wel, ja, daar zit een apparaat, maar je hebt helemaal je leidingen. Dus alles leidt je gewoon onder de grond. Ja, dat is het mooiste ervan. Je ziet alleen uit warmtepomp. Maar daar leidt zoveel leidingen in de groen. Mantelbuizen, maar gewone leidingen. Om die alle hier in te binden op die huisjes en op de monden. Want nu hebben we dus in alle gebouwen hebben we dus wifi. Dat is wel, maar dat hier ze toen dan net Raap, toch? In die tijd, toen deze huisjes gebouwd binnen. Nee, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dat wie in die tijd ook net zo. Maar als ik jou nou even vertel dat in die huisjes vlierverwarming zitten, nou dat vind je nergens. Maar dat gaat u wel even over de drempel helpen om elk huisje te verduurzamen. Wij kunnen dat dus het klimaat beheersen. De meoren worden het in de constant over 12 graden. Nou, nog ga je dus de Simmermaan. Je hebt simmeractiviteiten. Hoe zit dat tot, Raap? Ja, natuurlijk. Die gebouwen staan je net van niks, hè? En het museum kan alleen bestaan dat ik mensen komen en wij het verhaal terug vertellen kunnen. Dus we vertellen hier het verhaal en het maakt je beelden rondom jongetje, honden, het leven, het wonen en het werken. En in de zomer, we zijn al hier van 1 april tot 31 oktober, dan ben je dus allerlei festiviteiten. We hebben ze verspreid over het hier een aantal thema-bijeenkomsten. We hebben bijvoorbeeld deze zomer krijg de Simmermarkt gewoon. Prachtig om te zien. Het hele evenemententerrein stier vol met marktramen. En het wien protte mensen hebben we gewoon. Al de 100 op 1 dag. Nou, dat is een heel soort. Dat is een heel soort. Want hoeveel bezoekers krijg je dagelijks ongeveer? Ga je eigenlijk wat show op net? Ik ga er per dagje, dat verschilt helemaal. Soms bent er 2, maar soms bent er 20, 30, 40, gewoon samen terug. Maar als je die themadagen, die worden heel specifiek worden die bezocht. En dan gaat het aantal natuurlijk omhoog. Maar als wij het museum gewoon regulier riepen hebben, ja, dan gaat het al even wat geleidelijker. Maar als je nog zorgt even naar de laatste jaren, die ben alleen eigenlijk maar sky high gaan. En het budget het vorig jaar hingen wij iets van een krap 6.000 bezoekers. Dat had in die 15 en 16 jaar dat het besteed, had het nooit eerder zo'n hoog aantal geweest.
Dus er is altijd een moment natuurlijk om een beetje her en her te komen. Als maar al die mooie voorzieningen natuurlijk. Kijk, want ja, misschien kun je daar nog wel langer hier in de wintermaand. Het alles lekker warm is, zo nee. Oh, dat zou best kennen. Maar dan hebben we even een oorproject wat ik invoegen moet. Dat is dus voormalige tonnetjesloods. Ik weet niet of je dat woord wat van jet hebt. Maar als dat ding je stiert, dan kunnen we dus overgaan naar een jaar-rond programma. Nou, dat is net maar een huisje dus, Raap. Dat heb ik het om. En wanneer zou het ongeveer kleerwijzen, die loods? Nou, je moet me net erop vastpinnen wanneer het klaar is. Maar laat ik dit zeggen, hij komt er. Hij komt er, Janneke. Had je het? Ik had jet. Nou, ik ken het wachtje. Nee, ik kijk net. En dan kun je misschien op een hele andere manier ik wil poepen. Ik weet niet hoe dat dan zit, maar dat mag wel wachtje. Ja, daar wacht ik dan net echt heel graag op. Oké, nou ja. In ieder geval, we zijn ook mooi voort in de bitterzoekerij. Ja, hartstikke mooi. Dankjewel, teken in het kerkje. Wessen je maas en hinnen, of weet je hem dat nog net? Nou, jawel. We gaan naar Hartgoed, dus gaan we naar Broeksterwaard, naar de theatertuin. Oh. Oud vinden kennen. Nou, daar is ik altijd wat te beleven. Hartstikke mooi, dankjewel. Goeie reis daarheen. En dan schakelen we in het tredoeren weer even naar hem. Wij gaan verder met mooie muziek. In de woorden, ook de klaai op Jaap gespaard. Wij binden in de simmer van dit hier. Wij gaan op stap met alles maten, van het klif tot gewoon het waard. Want het broesje van de willen en vertier. Want we kennen vrij bewegen, terug het veld en hoe de wei. En hoe het wetten naar de maan en Else veert. Bij de benauwd het simmer is. Bij alle feesten mij. Van Frieske, Bjellen, Haas en Holbert tot ons leert. Want daar alle 10
jongens en vankes. Pieter Wilkes, Maaike Schuurmans en Ries Gradema. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Vod. Van de Mierskip. RTV NOF. Daddy has been looking while mommy stayed inside. And if you ever show up before the morning light, everything that's said and done is not your point of view. You stay the whole night through with your friend Jeannie, a teenage queenie. You may be good looking, but you don't know how to be. Your wardrobe's always empty, and no one's ever seen. You've been growing for some time, had lovers quite a few. Now all you ever do is be dreaming, a teenage queenie. Teenage queenie, you're lost every night, and your mommy is worried, your daddy's uptight. Teenage queenie, you still got to grow, but if you wanna be free, there's a long time to go. You like to hear the music and dance on the beat. Wherever it goes slowly, it's not your kind of speed. Your sister has been seeing you in some big shining car. He owns a 405 called Rossini, a teenage queenie. Teenage queenie, you're lost every night, and your mommy is worried, your daddy's uptight. Teenage queenie, you still got to grow, but if you wanna be free, there's a long time to go. Teenage queenie, you're lost every night, and your mommy is worried, your daddy's uptight. Teenage queenie, you still got to grow, but if you wanna be free, there's a long time to go. Teenage Queenie, weer dit van Pussycat. Ja, waarin op naar 2 uur. En bloot erbij, dadelijk na 2 uur meer verhaal uit onze regio in Mooivoort. Dus zo zeggen ze, ont de klok ont na 2 uur. Het beste restaurant van Nederland, dat vind je in Zeruisterveen. Het Stee, via Eaters en Drinkers. Restaurant van het jaar 2026. Geniet van heerlijke gerechten, pure smaken en een prachtig terras. Kom langs en ervaar het zelf. Het Stee, via Eaters en Drinkers in Zeruisterveen. Daar wil je zijn. Hast die door nog net vervangen? We hadden het er al maanden over. Rustig maar, Boukje. Ik woon net samen wat keerpje. Ja, ik wil wel wat moois. Iets dat heel van nou is en echt bij het huis past. Dat begreep ik. Dan moeten we bij Tjipke Dam van WOQS.nl wezen. Die maakt het hoormakken, stiel en dwarren. Hij regelt alles. WOQS.nl. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziek maken en van het beunen. En al mijn spullen heb ik opgeslagen in een C-container van Fortibox.nl. Snel geleverd, veilig en betaalbaar. Mijn buurman had er een gekocht. Fortibox.
Ben je op zoek naar een stijlvolle stielen door in moderne kleuren als bruins, mat zwart en taupe? Dat kan bij Well Done Quality Steel. WOQS.nl. Let je gaan, vriezen, vriezen, let je gaan. Kettingzagen, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Voetballen? Pluto Sport. Voetbalschoenen, kleding en ballen? Pluto Sport. Nike, Adidas en Cruijff? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. TD Noord verkeert het ook nog fourage, keusmest en alles waarom het hier. TD Noord, Utjester Nijtjerk. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft u uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op de friesemotorfiets.nl. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op de friesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Hey Tjerk, niet te veel bestellen hè? Ze leveren iedere dag. Oh, ja, want IJzerhandel Raadsma is het magazijn voor bouwend Noord-Nederland. Van pur tot aan bakje pleur en alles daartussenin. Yo, Freerk. Maar bestel kan tot? 's Ochtends 7 uur en dezelfde dag gratis bezorgd. Dat is nou de echte ijzersterke service sinds 1836. Van Raadsma. De pannenkoektrein! Stap in op het leukste station van Friesland. En maak de pannenkoekreis van je leven. Pannenkoeken voor een kleine machinist of zelf raceren met zoete of hartige pannenkoeken. Eenmaal op stoom kun je met onze specialiteiten de wereld rond. Na afloop nog even stoom afblazen met een heerlijk dessert. Interesse? Depannenkoektrein.nl. Paken, zullen we even op een stoel? Baasma Zitcomfort voor een noffelijke relaxpartij. Baasmazitcomfort.nl. De salderingsregeling stopt in 2027. Bent u er klaar voor? Met een slimme thuisbatterij of laadpaal haalt u meer uit uw eigen zonnestroom. Bij BVR Techniek kijken we naar uw situatie en adviseren we een oplossing die echt bij u past. Maak vandaag nog een vrijblijvende afspraak via bvrtechniek.nl. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op 2 uren. RTV NOF, mijn Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. Politievakbond ACP wil met lokale autoriteiten terugkijken op de handhaving rond de boerenacties op snelwegen bij Den Bosch. In de staart van een file die door trekkers was ontstaan, vielen gisteren op de A59 bij Hees 2 doden en 6 gewonden. De ACP wil dat wordt onderzocht hoe het ongeluk kon gebeuren en pleit voor meer handhaving bij toekomstige acties. De Ronde van Portugal gaat versoberd verder, een dag nadat de Britse wielrenner Finlay Tarling om het leven kwam. De 19-jarige Tarling botste gisteren frontaal op een voertuig dat niets met de wedstrijd te maken had. Voor de laatste 2 etappes zijn festiviteiten geschrapt en is er een eerbetoon aan de overleden renner. Spaanse grensmedewerkers waarschuwden de regering daar al weken voor de grote toestroom van migranten naar de Spaanse enclave Ceuta. Daar werd alleen weinig mee gedaan. Eind juli kwamen meer dan 70.000 migranten vanuit Marokko naar Ceuta. Daarbij vielen zeker 94 doden. De Spaanse regering heeft inmiddels crisismaatregelen genomen om herhaling te voorkomen. Het dodental door de aardbeving bij Indonesië is inmiddels opgelopen tot 20. Er raakten 6 mensen gewond en 2 worden nog vermist. Ook de Spaanse stad Granada is getroffen door een aardbeving met een kracht van 5,5. Er ontstond daar beperkte schade aan gebouwen, maar er vielen geen gewonden. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het nieuws. Uw tuin weer fris en netjes? Met tuinhout van Minco Bouwmaterialen geen probleem. U bouwt efficiënter, sneller, slimmer en gemakkelijker met Minco Bouwmaterialen. Zowel voor de professionele klusser als doe-het-zelver. Minco Bouwmaterialen, Marconistraat 3 in Buitenpost.
Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Minko-bouwmaterialen.nl. Al meer dan 20 jaar specialist in bouwmaterialen. Een nieuwe PC of laptop kopen zonder gedoe? Laat je volledig ontzorgen door NOF PC. Dankzij de zeldzame service aan huis ben je verzekerd van uitstekend werkende systemen. NOF PC, het adres in Noordoost-Friesland. NOF PC, daar kun je wat mee. NOFPC.nl. Taxi Waaksma. Al bijna 50 jaar een begrip in Noordoost-Friesland waar het gaat om personenvervoer. Maar wist u dat u ook voor het huren van een busje aan het juiste adres bent op de Koten in Koostertille? Kijk snel op www.waaksma.nl voor de aantrekkelijke tarieven. Dus met of zonder chauffeur, bij Waaksma vindt u altijd een passende en betaalbare vervoersoplossing. Flexibele telefonie, efficiënt communiceren en werkje. Oeral. Een telefoon met een knalsnoer. Ja, die gaan werken. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Nou, wensjes, dik hier wat door je? We hebben de L, we hebben de U, we hebben de MA. Ludema. Schitterend. Boetengewoon Ludema, uit Watersvaart. Voor boetengewoon boetenwerk, ek voor onderhoud, bestritting en riolering. Boetengewoon Ludema, voor al jouw mighty streamen. Dit is RTV NOF. Maar nou, mooi voort. Ja, een hele goeie. Met je beste mensen tussen jou luisteren hier nog steeds naar uw prachtige programma Mooi Fort. En Mooi Fort binnen uw verslagjouwers, die zijn nog steeds op paard. Dus daar zullen we haast wel weer van jaren. En Ronnie is nog steeds bij het Keertsen in Dokkum. Maar we hebben haast ook wat studiogasten onder oren. Wethouder Gerda Bos van de gemeente Noordoost-Friesland. En Melius Brouwer oer. Een coach voor hoogbegaafde kinderen, dus hoogbegaafde ben. Ik zou zeggen, luister je maar even mee. We hebben prachtige muziek tussen terug. New York City's never looked so blue. My friends are smoking blunts in the bathroom. They say that honest love is a cage that makes you feel free. And all the girls at this party are so cool. It's never been a thing that I could do, but I can't help but imagine what you say when you speak of me. You're a spark in the dark, and my clothes will caught a flame. You should feel how I feel when somebody says your name. I'm a car speeding down the boulevard without a break, and I want you more than any stupid song could ever say. I'm a heart made of wax, and I'm melting in the sun. I'm a thread on your shirt, it is coming undone. I feel right, I feel wrong, I feel totally insane, and I want you more than any stupid song could ever say. Walking through the park with my head high, past all the college girls and the drunk guys. And if there is a God, he's the bond that's between us two. 7 nights alone, skipped a meal. I'm sleeping in my dress and my high heels, and I'm too shy to say what I see when I dream of you.
Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort op RTV NOF. Van RTV NOF. Wij beginnen het tweede uur in en ik mij dat deze keer doen met Wietske Poelman, die het correct bij u in de studio onskoot is. Wietske neemt het stokje van Lammert Halma en efter de knoppen zit nog heel tijd Klaas Kempenaar. Wij gaan weer een mooi uur vol variëmkleer. Zo komt wethouder Gerda Bos bij u in de studio. Hawie muziek van uw streekartiest van hem. Wat dat is, houden we dus nog even geheim. Maar misschien herkennen je hem de stem of het noemer wel. Uw verslagjouwers gaan echt weer op pad in de regio om te zien wat er speelt. En ik praat met Melius Brouwer over een heel bijzonder project. Een AI-coach voor ouders met band die het heeg begaafd binnen. Kwart zijn genoeg te beleven, te harken en te ontdekken. Blijf dus lekker bij u, want we maken er weer een mooi uur van. Mooi Fort op RTV NOF. En we skekelen gelijk uur naar uw verslagjouwer, want ik Hanneke Skiljon had een bijdrage. Ze is bij de plaats in Burgum en praat met Anna Dijkstra. Ja, een hele goeie middag. We binnen hier in de Pleets en daar is een expositie van Anne Dijkstra. Anne is overigens de mem van Geesje Duursma, dus dat is wel heel leuk. Anne, je had hier een expositie. Hoe lang schilder je jou al? Sinds mijn zandje. En ik ben nu 69. Dus dat is al een heel skoft. Ja, en hoe ben je destijds daar zat aan? Eigenlijk... meneer Pastoor. Daar rekken we mee in de kunde en die joeg les in Jouren op het kunstcentrum. Hij zei ook wel wat voor jou. Hij zei eens van mami mij reden van Balk of haar naar Jouren. En zo ben ik er. En zit ik wel wat in de familie. Oké. Zo ben ik er teruggegaan. Hij heeft verschillende kunstenaars hand. Onder andere Rijn de Vries, die je krijgt hier. Dat is een hele bekende Jouwer kunstenaar. En hij is soort van leert. Dus ik ben... Eigenlijk op Saab ben ik altijd terugschilderen. En later kook ze in je eigen bedrijf hingen. Restaurant Vislust in op Einde, weer van Us. Kook exposeren. Er zijn zelfs Chinezen die het schilderij van mij kocht. Hè? Dus dat is ook leuk, want dat is een hele andere stijl. Maar ja, ik schilder nog. En is in de rest van de jaren altijd hetzelfde bleun? Of direct veroringen west in wat jouw schilder je? Eerst je herskofthand, toen weer aquarellen. Heb ik zo dient, maar ik had altijd wel van alles wat dient. Statist, hier is ik alles verscheiden. Ik heb net een bepaald thema. Als ik iets denk dat we schilderen, dan schilder ik het. Dus je zei net een bepaald thema, maar is het dan van alles wat, zeg maar? Is het natuur en mensen? Juist, die stadsgezichten, skylines, maar vaak abstract en grut. Ik ben net even de liedse... Van de details, je bent net van de details. Nee. En ik heb van de liedse lesjes, net van de liedse schilderijtjes. Juist wat ben je grutten, 100 bij 100. En wat voor verf je nou mee? Wat je zijn van eerst die ik vaak aquarellen. Wat is nou broek je nou olieverf of acryl? Acryl. Het heeft wel olieverf west, maar ik wil trosschilderen en dat kan net met olieverf. Dat bedoelt we droegie. Toen ben ik ook gegaan op acryl en dat vloog me heel best. Gisteren bewaai, kist het weer oppakken, hè? Het is droog als er weer bij komt en dat is heel leuk. En ja, dan kan je de voet weer iets oerhinnen doen. Dan hoef je net te wachten inderdaad. Nee, dat klopt, ja. Dat brengt mooi dat je het heel graag doet. En ik zei zo altijd, als je bezig bent, dan ben je in de flow. Hè? Als je schilderie, ben ik altijd veerten. Ondanks alles wat er gebeurt, druk of narigheid, maar schilderie is de tijdloos. Hé, hoe zei ik dat? Dat zei je hartstikke mooi. Ja, mooi, ja. En komt er ook steeds weer nee-werk bij je? Ja, ik ben steeds voor terug. Ja. Ik moet steeds, als ik denk van nou dat ook, ik verkeep je zaak wel eens wat, nou. Maar ik denk, als ik weer iets zie, of ik krijg een gedachte, dan kijk ik zo beginnen, want ik heb het atelier in ons huis. En ik heb zo starten, ik zo ophouden, ik ren eruit. En morgen kan ik wel weer. Ja, want je exposeren hier nou door jouw soort exposities? Alleen hier, omdat ik hier altijd expositie heb, want in het restaurant, grote zaal, overal hing je mijn schilderijen altijd al. Dus zolang het hier zitten.
Of wat ik denk altijd hier kom, want ik eet je wel eens, dan denk ik altijd, wat hing hier mooie schilderijen. Maar ja, ik wist net dat dat voor jou weer vanzelf. Wat leuk, hè? Nou, dat is dus voor mij. Ja, en wat is er mooie bij je dochter, en een lieve dochter, dat je dan erom te krijgen, maar ik de vrijheid om op te hingen wat ik zelf wil. Hè? En de meesten genieten ervan. Want je hebt iets wat echt is, hè? Ja. En hoe lang exposeer je nou? Nou, één dag. Je moet met de kunstmarkt en voor de rest exposeren kan je kan. Trot je er alles hingen, of verschillende hingen voor ik. Dus meestal kan altijd keepie. Nou, fantastisch. Nou, dan laten we het hebben. Maar wat een leuk interview bij jou. En ik wens jou heel veel succes met het schilderen. Nou, je hebt een heel soort succes met het programma. Ik luisterde er altijd naar, hè? Dat geeft je de... Ja, want ze doet het goed, hè? Absoluut. Nou, heel hartelijk dank voor je voor het interview. Ik vond het leuk. Ja, van Hanneke Skarion gaan wij oer naar Ronnie de Wit. Want die zit nog heel tijd in Dokkum bij het keertsen. Ronnie, hoe gaat het er? Nou, inderdaad, ik zit hier nog heel tijd. Het is lekker vertoon. Keertvereniging KV Oostergo had het hier echt geweldig van. Dus we krijgen nog sap, worst, koffie, cola, drinken, alles kunnen we hier krijgen. Dus dat is zo best als wat. Op dit moment ben we in de tweede omloop. Ben we ontkeerd de laatste partij in die tweede omloop. Dat gaat hier rap. Want de andere partij van de tweede omloop. Dat wie betuurt 2. Menno Verswiet naar Rick Management, Jesse Steenstra. Die keert het zeer Rembeltbouw. Maar Jon Lars van Beem en even Pieter Talsma. Dat wie eigenlijk een revanche van de PC-finale van per week verlien. Maar ja, eigenlijk van de revanche koest net praten. Want het betuurt 2 wint mij 4 van niks. Saai gelijk. Ja, die denderen er achterheen. Het wie even nog de vraag of Jesse Steenstra wat geblesseerd wie. Dat bleek eigenlijk net zo te wijzen. Hij stapte even het veld uit. Maar hij kwam later weer om. En ja, er weer weinig onder te zien. Want hij sloeg als een beest op. En ik in perk. Maar Rick Management wint ze gewoon geweldig. Nou weet die oren tweede partij. Die is echt bezig in de tweede omloop. Dat binnen parturen 4 van 8. Dat is Martin Bergsma uit Minnesgeer. En Martijn Olijnsma en Erwin Sielstra. Die keert het zien. André van Delden, Wietse Wassenaar en Jon Tiemijsman. Dat is vooral die Wietse Wassenaar die qua verbaalheid hier geweldig over het veld heen roept en raast. En dat is echt mooi om te jaren. Want zulke weinige keers hebben we weinig nog die zich echt verbaal nog jaren laten. Nou, op dit moment is het Martin Bergsma die bal opslaat. En we zien die oude zitbal. En dat betekent, ja, die stond wel 2 meer achter. Maar het stond daar, als ik het nog even goed zie, stond het daar 6-4 voor het partuur van Martin Bergsma, Martijn Lijnsman en Erwin Sielstra. Nou, we nemen die slag correct even mee, want dat is wel wat een belangrijke slag. Of het wordt 3-1, of het wordt 2-2. Het is Martijn Lijnsman die al een mooi skofje net keer die hoort zien comeback maken en die slaat nou de bal op. En die brengt de bal. Ja, dat is een zitbal. En dat betekent dat het bij die wedstrijd 2 is gelijk wordt. Nou, Sakkelcijfer B bij de KV Oostergo. Een keertsvereniging die volgend jaar 124 jaar bestaat. Een rieke keertsgeschiedenis. Ik ken je wel een leuke anekdote vertellen. In 1833 wie de heer K. Kooistra die hier de PC won en die herkenning won. Die kreeg later 3 van. En die trouwens van alle 3 de PC won. Dus ja, daar kun je wel zeggen dat het keertsen daar in de familie zit. En van die trouwens van ben er 2 erkenning van. Nou, dat is even een leuke weetje van vroeger. Dan praat ik al meer dan 100 jaar verleden. Maar dat is op dit moment hier de stand van zaken bij het keertsen in Dokkum. En we gooien mooi trouw. Het is prachtig mooi waar. En ik jij je maas, kom ik wel even weer om. Ja, dankjewel Ronnie voor deze goede update. Er is genoeg spanning op het veld. En nou ja, doe best een man echt van de geschiedenis. Hartstikke mooi. Inderdaad, in het laatste uren komen we nog even bij die. Een protte succes daar. Net een volle was, net een volle koffie succes. En dankjewel. In the land of the sunshine,
Ja, dat wie Bonnie M. met Kalimba, de Luna. Er wordt wel eens zijn dat er wat te min vrouwen in de politiek zitten. Maar dat is in de gemeente Noord-Friesland net zo. Want burgemeester Johannes Kramer en wethouder Braaksma, die had me mooi van maar die had al je vrouwen om haren heen. En een daarvan is wethouder Gerda Bos, die hou in de studio. Goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Nou, welkom in de studio. Ja, dank u wel. Bedankt voor de uitnodiging. Dit is eigenlijk de maiden speech op de radio. Ja. Dus we waren even zeggen als wethouder. Ja. We willen even een liedkennismakingsparteren met Johan. Want Johan bent wethouder van de gemeente Noord-Friesland. Ja. Correct begang? Ja. 4 juni ben we geïnstalleerd. Ja. En fort erin sprong. Ja, dan zit je op een rijdende trein. En dan kun je net meer aan. Nee, dan kun je er net meer aan. Nee, dat klopt. Nee, maar hartstikke mooi. We beginnen eigenlijk altijd even met waar komen jou en van waar ben jou in? Ja, van waar ben ik alweer? Nou, ik ben Gerda Bos en ik woon in de Vallon. Ik ben 61 jaar. Trouwd met Johannes Bos, al 36 jaar. Zo. En we hebben 2 benen. Een zoon, Jan-Auke Bos. En een dochter, Janine Bos. Die had een partner en die woont in Zuid-Harren. En die had een famke. Dus dan ben ik nog een grootste beppe. Je bent van Isa. Ja, dus helemaal breed. En we hebben begrepen, jou zit al een schofte in de politiek voor de VVD. In de stedenpolitiek, provincie Friesland. Ja. Als stedenlid. Als stedenlid, ja. En hiervoor had ik in de gemeente Dantemediel in de gemeenteraad zitten. Ik al sinds de jaren 90 dat ik daar politiek actief ben. Nou, dat doen we nou net meer mee. We hebben net maar de verkiezingsmeidien. Dus we hebben daar verder ook geen zit meer. En ik ga 4 jaar in het wetenschapsbestuur zitten. Oh, ik nog? Ja, wetenschap Friesland, ja. Dus in principe een hele grote politieke ondervinding. Ja, dan is het dan een logische stap om dan wethouder te worden? Ja, ik denk het wel. Het wie wel dat die vraag, die kwam eigenlijk, zei ze dan out of the blue in het goed Fries. En toen dacht ik, eigenlijk, ik ga natuurlijk, dat besef ik me heel goed, altijd wel aan de andere kant van de tafel zitten. Weet je, als gemeentelid, als stedenlid of vanuit AB wetenschap, vragen stellen aan het bestuur. Ja, worden ook vragen gesteld aan jou. Dus ik snap de rol. Ben nou wel heel los, maar wel in het politieke spel, maar dat is me net onbekend. Dat is wel bekend, maar het is inderdaad aan de andere kant. Ja. En gaat er dan echt een wereld van je van toen ik raadslid wie of stedenlid, wat je nog binnen hier ik maar weten dat? Nou, wat ik van meer bestuurders en van mensen die in de politiek zitten en dan bestuurder binnen, die zeggen wel van, wat we als gemeenteraadslid, als AB-lid, als stedenlid willen, dat is soms, dat wil je heel graag voor de meerschap, maar toch is het soms net helemaal realistisch. Nou, we weten dat we toch meer informatie hebben, dat we nou toch weten hoe het meer kanten spelen, hoe er meer kanten spelen om een bepaald onderwerp. Dat het toch soms wel heel lastig is. En dat had ik van meer jet. Dat hier ik al van meer jet. En dat ondervind ik nou ik zelf wel. Ja, want ik kan me echt wel voorstellen dat er soms bij reedsleden of stedenleden een bepaalde frustratie hangt van waarom wordt het zo lang? Waarom is dat nou zo moeilijk? En nou zit je aan de andere kant. Ja, en dan zul je echt even meer de diepte is, maar dat ik gewoon soms op een bepaald onderwerp volle meer speel. Want het is altijd belangen afwegen. Dus speel het soms van alle kanten wat. En soms kan je tenminste ook het even bij mezelf houden als rietslid, als AB-lid. Dan zei het inderdaad, waarom ken het zo net? Of ken het ik wat harder af? Maar goed, soms. Ja, nou merk je dus inderdaad dat er meer kanten aan een verhaal zitten. Dat het de stroperige ambtenarij, dat ook een reden had. Ja, nou dat kan een stroperig wezen, maar het kan ook gewoon wezen dat er gewoon goede afwegingen komen maken. En dat ik nou het even bij mezelf had en nou vanuit Noord-Eerst. Ik zag de ambtenarij, die werkt het best heel hard. Maar
Omdat er vaak, en ja, het zijn soms hele grote vraagstukken. Ja, daar moet gewoon ik tijd overheen om dingen gewoon goed uitzieken te kennen. Ja, precies. Ja, precies. Ja. Want jouw portefeuille, nou, die is vrij uitgebreid. Ik neem even op de Waardkust, het verkeer en vervoer, kapitaal, goed beheer in Geefriesk, recreatie, toerisme, monumenten, erfgoed, cultuur en media. Ja. Prachtig dat je hier even bent dan, bij de omroep. Even achter de schermen. En meertaligens in de Friekstaalbeleid. Ja. Hoeveel invloed heb je op het uitkiezen van de portefeuille? Ja, nou, we hebben al verder geïnstalleerd binnen. Hebben we Maalkor als wethouders om de tafel zitten. Samen met de organisatie. Dan zou je natuurlijk ook even vanuit je eigen partijprogramma. Wat vinden we in dit geval de VVD belangrijk? Ik van, nou, wat is die achtergrond? Maar ik wil haast interesse in. Dus die zaken. En je zag ik nog even van, we hier 2 zittende wethouders die nog terug in binnen. Ja. Nou, willen die ik bepaalde onderwerpen gewoon een handmeidje. Ja. Dus daar wil je ik rekening mee houden. En hebben we elkaar hebben de kaart maken van, nou, dan dit is het. Dit binnen portefeuilles. Nou ja, en dit is het interview ook al. Dat gaat wel heel snel. Ja. Maar ik hoop wel dat je nog een keer of meerdere keer naar de komen hier bij ons in de studio. Zeker wel. En het is sowieso hartstikke leuk voor u en voor de meeste thuis om kennis met jou te maken. Wethouder Gerrit Bos van de gemeente Noord-Friesland. Dank voor je komst naar de studio. Succes met het wethouderschap en heel graag gewoon door een keer. Ja, dank u wel. Mooi fort. De streekartiest. We hebben weer muziek van uw streekartiest. Wat we nog correct even net verklappen. Dit nummer gaat over de Ezema Keeg en heet Volle Mannen oer de Keeg. Zitters, broedkoor in de winkel van het Hegelon. Het is eens te kort naar boeten, maar toch door de jas maar om. Ik ried de Odyssee, die koer het giel, ja, leid door een baan van die. Ik weet eigenlijk net wat ik hier doe, maar toch. Is het just de baas, ze wieden voor alles om. Wat de zinnen in Westen onder geen in het dorp alle lampen al om. Je doet de nacht wat ze het liefste wil, ze leidt haar zwarte jukken oer het land. En dan einde boppen mij. Duizend sterren in het nacht. Je belooft die langer onderweg. Als u je vroten op uw knikken op haar rijdt. Om een zinnen in baan. Maar ja, vriend, de mannen.
pensioen. En daarom ben je lang en warm. En hoe deze leidt de zinnen helder en schel. Bleed wat maar schembere woe. Children wanna light no. Een glimpje door de wegen van de maan. Ze nog meer naar je deze zei. Kom maar, kom maar. Volle moine hoe de keer. Je lacht die langer onderweg. Als je vroten op je knikken op haar reis. Om een scène in baan. Maar ja, vriend, de moine. RTV NOF Streeknijs. De werkgroep die het haar inzet voor het behoud van zwembad Het Paradieske in Kolm had impeteerwest met wethouder Geertje Skoorstra. Het Paradieske moet blauwen, zo zeggen ze. De gemeente neemt de inbreng van de werkgroep mee. Een wichtig part is het plan van de inzet van meer vrijwilligers. Wat is Friesland werkt op dit stuit om een vaststel over de toekomst van het Paradieske. In het najaar is de besluitvorming over de toekomst van het zwembad. Commissaris van de Koning Arno Brok docht een moreel appel om op te houden met het op de kop hangen van de Nederlandse vlaggen. Draai vlaggen net om, misbruik uw nationaal symbool net. De laatste weken is het beeld weer vaker te zien. Nederlandse en Friese vlaggen die te omgekeerd ophangen worden uit protest in het landbouwbeleid van minister Jamie van Essen. Commissaris van de Koning begreep de onrust bij de boeren, maar docht tegelijk een oproep om de vlaggen net te misbruiken. De Robbegatsluis in Lauwerzeeg jeet van vrijdag af alleen nog maar even van scheepvaart naar de Waddenzee als de waterstand daar hoger is dan de waterstand van het Lauwersmeer. Dat meldt de provincie Grens, die het eigenaar is van de sluis en daarmee verantwoordelijk voor het beheer ervan. De aanpassing moet ervoor zorgen dat er geen zweetwater uit Lauwersmeer verlengd wordt. Vanwege de aanhoudende droogte moeten we zuinig wijzen met het zweetwater dat nog beschikbaar is, zei Grens. RTV NOF Waarbericht. Van de morgen hien wie nog wat diezen en wie het beroemd met een noordenwien en hien wie op sommige plakken een paar buien en een klap tonger. Van de middag is het droeg. De steuring die er van de morgen weer is oplost, maar we hebben van de middag wel wolken en zinnen. Met een matige noordeester lezen de temperaturen om de 23 tot 24 graden. In de nacht is het droeg, opklaringen en dan een minimum van 12 tot 13 graden. En dan gaan we naar het vooruitjog. Morgen zitten we heel dal in een koelere lucht, met een afwisseling van zinnen en wolkenvelden. En beginnen we voor een droege dag. Met maximaal 22 graden en een matige noordwestenwind is het veel frisser. Mandje verhoort er net een soort. Alleen pakt de temperatuur met maximaal 21 graden een graadje leger uit. De wind zit opnij in de noordwesthoeken, met opnij luchtonvier van zee. Tiesje wordt een wisselvalliger, met een afwisseling van zinnen, stapelwolken en een enkelde bui, waarvan gewoon met tonger. De west- en zuidwestenwind wordt matig en vrij krachtig en de temperatuur boekt een graadwinst met zo'n 22 graden. En dat wie het waar. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort.
Sheila I. Wie dat? En wij beginnen weer naar uw verslagjouwers, Teken en Tjerkje. En die binnen onkaan bij de theatertuin in Broeksterwaard. Ja, Janneke, daar zitten we op een prachtig mooi plekje. Het is hier, van oude dik is niets. Maar als je komt, dan denk je, wauw. Het is hier een paradijsje. Een heel prachtig mooi rustig plekje. Een hele grote tuin. Daar zitten we even heerlijk te genieten. Als je een plekje aan wordt vast, de rest komen was, dan moest je hier even heen. En de eigenaar, die zit hier een jonker mij. Waar ben je? Zaken van der Wal, goedemiddag. Zaken van der Wal. En die prachtige tuin, dit is al hier van mij? Nou ja, van mij en van mijn vrouw dan vanzelf. Maar we had 10 jaar in ongeveer hebben we dit stuk groener bekocht. En ik ga als beroep, ben ik hovenier, dus ik mag graag dingen ontwerpen. Dat vind ik mooi. En toen hebben we hier een ontwerp van maken en hebben we er een prachtige tuin van maken. Werd eventueel ook nog theater mogelijkheden voor binnen en brulaften voor binnen en muziekmedia's en zulke soort dingen al. Ja. Dus we zijn heel creatief op dat gebied en dat vinden we prachtig. Nou, ik moet zeggen, het is heel mooi worden. Ja, het is echt heel mooi worden. En dat jerf ik altijd van mensen wat je komt. En die vinden het geweldig om hier te wezen. Het is echt vrij toegankelijk. Iedereen mee komen. En kom maar en keur je maar even. En je kan een bakje koffie krijgen. We praten even. Dat vinden we echt mooi om te doen voor het mensdom. Ja, maar hoe lang ga je me doordienen om dit zo mooi te maken? Nou, het zie je niet alleen ongeveer heb ik de tuin kocht, de groen kocht. Het is 1 hectare grut. En toen hebben we eerst 3 met de gemeente aan de gang geweest om vergunningtechnisch alles van dat te krijgen. En toen had ik mij een dik ier aan de gang geweest met vijvers graven en paden aanlezen en de beplanting erin doen. En dan moet de beplanting eerst wat groeien. Nou, je kan ook zien hoe grut het nou alles al is en hoe omsluitend dat alles is. En dan krijg je een prachtig stukje natuur. Ja, en du vertelde Sniers gezegd al, je hebt hier ook allerhande evenementen, hè? Ja, dat klopt. We doen brulaften. En dan ook compleet met de trouwambtenaar erbij. En de meesten kunnen hier eten. En de jongens eventueel live muziek of een discjockey erbij. En dat doen we van groepen tot van 75 tot 150 man. Maar het aantal is wel beperkt, vertelde Snieske al. Ja, klopt. Geen vergunning technisch, maar wie 8 keer per jaar wat doen. Nou, en dan zeggen we, want we gaan een stichting, de stichting organiseert alles. En dan doen we 4 keer in het jaar willen we dan een brulhof doen. En de andere 4 keer willen we broeken van leuke dingen, iets bij een simmerfair of een muziekjune of medje. En daar vullen we de andere 4 keer mee. Ja, en je hebt binnenkort ook weer een leuke activiteit opzet. Ja, zeker. Ja. Dat is 22 augustus, dat is komende sneu, dus juurt over een week. Dan hebben we onze Hollandse avond, hebben we vleend direct dingen wie een heel groot succes en mijn hele prettige meisken. Nou, we gaan nou, dit jaar hebben we de band Donders, Piratenband Donders. Nou, die is gewoon gedaan voor een prachtig mooi muziekoptreden. Dan hebben we nog Laura, dat is een zangeres die zingt countermuziek, maar ook in het Nederlands en in het Engels. En we hebben een lokale discjockey, Johannes, nou, die is een grote muziekkenner. En die ken ik heel goed onveel wat voor publiek dat er is en dan zie ik er daar passende muziek bij. Dat is dus Orenwieken? Ja, dat is Orenwieken. En de tent is al hier, of de tuin is al hier van de medisch 4 uur. We zijn het dus ook wel leuk. Als er mensen binnen die alvast komen willen, dan kun je even een hapje en een drankje doen. En dan doen we 8 uur ja. En dan verkassen we naar het evenemententerrein. En dan geven we er een hele mooie uniformatie. Ja, super. Heel bijzonder. En zit er nog wat meer op programma de komende weken? Nee, dit is het laatste even. We gaan nog in een brulhof en dan hebben we u 8 keer gewoon als het ware. En dan roemen we alles op en dan gaan we in de wintersleep. Dan maakt je de tuin weer winterkleer. Ja, zo moet je die al voorstellen. Hè. De tenten worden dan weer opgeruimd en spul van de catering wordt al even schoonmaken en komt weer in containers of in kasten en dan gaan we de wintersleep in. Maar de winters kunnen de mensen hier echt gewoon komen om hier even een rondje te rennen, even genieten van dit plekje. Ja, zeker. Dat vinden we alleen nog wel mooi. En de tuin is altijd toegankelijk. Mensen kunnen altijd komen en keuren. En als we thuis ben en ik ben in de buurt, dan vraag ik ze even dat ze een bakje koffie gaan willen en dan praten we even. En dat vinden we echt mooi en gezellig om te doen. Ja, en jouw werkje er daar ook nog bij? Ja, ik ga een eigen hoveniersbedrijf. En we ontwerpen tuin en die lezen we aan. En we doen geen walbeschoeiings. Bij het winter doen we gladheidbestrijding. Dus burger nog.
Werken nog. Nou, super. Tegen dank dat jou even tijd voor u had en dat we hier even wezen mochten. Nou, heel graag niet. Bedankt. Mooi. En ik zou zeggen, komende weken dat het een mooi feest wordt mij. Dank u wel ervoor. Dan gaan we weer naar de studio, Janneke. Ja, Tjerkje, dankjewel. Het volgende uur kom je hem nog 1 of 2 keer bij u. Ik ben benieuwd wat je maasen heen zullen. Ik denk dat we op naar Science Vertier zullen. Oeh, leuk. Nou, wie geeft verder mijn muziek? Oh. En gezelligheid. Dit is Mooi Fort. Van de Mierskip. RTV NOF. Let it slip, boy, let it slide. The summer's here and I feel alright. But I don't know how to get to you. Oh, you're on my mind. Oh, you're on my mind. The yellow bikini above our sky. Well, you don't know, girl, you got me high. I would climb a mountain to get to you. Oh, you're on my mind. You're on my mind. It's you that I've been waiting for. So now I'm knocking on your door. It's just the way you walk on by, the way I've given me the eye. Oh, na na na, in the summertime. Oh, na na na, I'm gonna make you mine. Oh, na na na, in the summertime. I have only eyes for you. Let us sing da da dee da da do. Oh, na na na, in the summertime. Why don't you relax, have a glass of wine? 'Cause I want you to be mine. Don't hesitate if you wanted to. Oh, you're on my mind. Oh, you're on my mind. A yellow bikini, a purple sky. Well, you don't know, boy, you make me shine. I will climb a mountain to get to you. Oh, you're on my mind. Oh, you're on my mind. It's you that I've been waiting for. I hear you knocking on my door. Just the way you walk on by, your way of giving me the eye. Oh, na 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 na, in the summertime. Oh, na na na, I'm gonna make you mine. Oh, na na na, in the summertime. I have only asked for you. Let us sing da da dee da da do. Oh, na na na, in the summertime. It's you that I've been waiting for. I hear you knocking on my door. Just the way you walk on by, your way of giving me the eye. Oh, na na na, in the summertime. Oh, na na na, I'm gonna make you mine. Oh, na na na, in the summertime. Oh, na na na, I'm gonna make you mine. En van Summertime van BZN gaan wij oer naar het volgende. Want ouden van toeken of heegbegaafde ben krijgen soms vragen en situaties vastzet dat ze zelfs net voor een antwoord op ha. Melius Brouwer van Tietjerk roemde er binnen zijn eigen gezin actie hoorn. Hij doekte in de wraad van heegbegaafdheid en ontwikkelde daarmee een digitale coach die het ouders helpen kan om even te sparren over dit soort situaties. Joert praten we met Melius over zijn eigen ondervindingen, zijn digitale coach
coach. En vooral over de vraag: hoe helpt een heegbegaafd band opgroeien zonder het in een hokje te stappen? Merlius, welkom in de studio en mooi dat we even praten kunnen over de digitale coach die Sto ontwikkelen hast. Ja, dankjewel. Leuk dat ik hier ben. Ja, want wanneer merken Sto eigenlijk in eigen zin dat in band misschien correct even oorstinken of leren kennen? Ja, ze hebben soms eigenlijk hele bijzondere vragen. Dan bijvoorbeeld mijn dochter, die heet of fjouwer of zijn. En dan, vier. Elke keer is het gewoon extreem. Dus dan, een heleboel banden die vragen heel vaak waarom dit, waarom dat. En bij haar is het soms dan echt extreem. Dus ik bijvoorbeeld moest een keer naar squallen. En dan zei ze van, waarom moeten we naar squallen? Want uiteindelijk stopt de wereld toch. Hè? Dus het leven is eindig. Ja, ik denk, jeetje, Mina, wat moest er nou al op antwoorden als ouder? Dat gaat wel heel jip inderdaad. Dat vond ik echt super lastig, zulke soort vragen. Ja, en toen dacht ik van hier kan ik ook iets op bedenken. Ja, en toen bist hij toen verdieping gaan in de hoogbegaafdheid. Wat kwam dus toen zien dat toch dus van, goh, dit hier als ouder eigenlijk wil jij er weten wollen? Ja, goeie vraag. Ja, mijn dochter, ik weet net of ze echt hoogbegaafd is, maar ze heeft in ieder geval wel signalen. Ik denk dat wat ik heb gebouwd is ik echt wel voor ben die gewoon een heleboel creatieve vragen stellen en inderdaad soms wat karakteristieken hebben van hoogbegaafdheid. En wat ik bijvoorbeeld zeg is bepaalde dingen dat is denk van hier moet ik iets mee. Dus bijvoorbeeld prikkels. Hè. Dus soms aan de ene kant was het in bij je stimuleren en creativiteit daarmee helpen. Dat ze heel erg dingen beginnen leren en zo. Maar soms als ouder was het ik een beetje kaderen en stoppen. Ja, en daar kon ik me eigenlijk in verdiepen. Ja, maar haast dan ook wel eens tocht van ze maakt haar op squallen net vervelen. Want gaat ze nog naar het reguliere basisonderwijs? Ja, ik moet regulier basis. Ja. Maar had ze daar dat ze extra taakjes krijgt? Ja, of? ze zit nou in een pluskos. Dus één dag in de week gaat ze dan... ik ben niet zelf in teachwerk, maar dan gaat ze dan één dag in de week naar Drachten. Ja. En dan zit ze met Ben in de klas die eigenlijk een beetje hetzelfde hebben. En dat vindt ze super fijn. En dat doen ze hele grote projecten. Hè. Heel uitdagende dingen doen ze daar. En dan bijvoorbeeld over een vulkaan. Hè. Een heleboel band van Zo'n die weten wat een vulkaan is. En dat de lava uitkomt. Maar dan beginnen ze daar heel diep. Het zit lava en een magma-kamer. En dan bouwt ze dat, knutselt ze dat helemaal. Ja. Ja, dat is super fantastisch om te zien. Ja, je steekt er zelf ook nog een proto van op, dacht ik. Ja, zeker. Ja. Toen had uiteindelijk een digitale coach. Hast ervan maken hoe werkt die correct? En mij wat voor soort vragen kunnen ouders in die coach, maar die coach terugjochten? Ja, dus ik heb eerst onderzoek van een heleboel wetenschappelijke inzichten. En dat heb ik in die coach gestopt. En dan vervolgens het heel praktisch te matchen. Want al die modellen en zo, dat is super saai en heel dreig om terug te komen. Ik denk, dit is eigenlijk net handig. Dus ik wil eerst voor mezelf gewoon een soort van tool hebben waar het heel praktisch is. En hoe dat dan werkt, dan stopt gewoon de context erin. Dus bijvoorbeeld, als voorbeeld, ik hier een keer met mijn dochter iets kwalen en dan moet ik gewoon even iets leuks doen. En dan denk ik, ik wil eigenlijk iets leuks bedenken voor haar om thuis te doen. Nou, zei je al best wel interesse in skaken. Dat is eigenlijk vanaf jouw hier al. Nou, dat is een beetje vreemd. Ja. Maar dan zei ik ze in die coach, mijn dochter had interesse in skaken en ik wil eigenlijk iets leuks bedenken voor haar. En toen zei die AI-coach, die zei van, misschien kerst wel een fantasie-skaakstik litematie voor hun dochter. Nou, dat joeg ik haar als opdracht. En ze kon helemaal los. Ja. Echt fantastisch. En dan kon ze al je superkrachten in dat skaakstik. En dan kon ze dat helemaal knutselen. En hartstikke lang mee bezig. En dan zegt ze gewoon dat ze dat heel leuk vond. Een heleboel energie krijgt ze ervan. Ja. En haast nou ook, want die digitale coach die is er nou. Als ouders nou mij een vraag komen, werd bijvoorbeeld nog geen aandacht om besteed is. Kun zij dan met die in contact komen en zeggen van, hey, mijn ben zit daar mij. Ik kan dat net waarom vinden. Kist u daar wat mij? Ja, ik kan hem altijd even een berichtje sturen. Dan wil ik ze zeker wel even helpen. Maar dan kist u dat dan ook verwerk je in die digitale coach? Ja, zeker. Er zit eigenlijk een soort prompt achter. Hè. Dat is in AI dat een prompt eigenlijk een soort instructie. Ja. Dus een hele uitgebreide instructie zit erachter. En die kan ik updaten. Dus ik heb hem nou zelf al heel uitgebreid test. En het resultaten zijn echt heel leuk. En ik krijg al van oudere orders dat ik het zelf heel leuk vind om te broeken.
Maar als er soms iets net werkt, dan kunnen ze dat terug, Jan, en dan kan ik zien of ik kan verbeteren. Wat trouwens ook goed is om te weten, is dat ik zie net wat oren meestal intypen. Oké. Dus dat is wel heel belangrijk. Dat het is heel erg wat mensen instoppen. Dat is echt van zichzelf. En dat zie ik zelf als makker helemaal net. Nee. Dat wil ik helemaal net zien. Want het is natuurlijk best wel privé dingen. Ja, zeker. Ter besluit, als het een advies aan mij stoer orden, die thuis mijn heegbegaafd ben, die een heegbegaafd ben ha, en die mijn vragen zitten, hoe nou verder, wat zoekt u dan zeggen? Ja, blijf gewoon nieuwsgierig. Ja. Eigenlijk naar die band. Dus als die band soms bijvoorbeeld een heleboel emoties toont of iets gewoon wat extremers, en daar zit vaak wat achter. Wat iets positiefs is. En als zelf gewoon als skierig bloest als ouder en ik wat hulp ziek is, als soms denk ik, het is een beetje vast en dan kerst hulp ziekje. Dat kerst natuurlijk bij specialisten vreeg je. Maar het zoest ik mij aan AI-coach kennen dan. En dan krijg je toch weer een beetje oren inzichten. En dat helpt gewoon als sparring. Ja, en AI-coach, waar kan mensen die vinden? Ja, die AI-coach is vinden op meliusbrouwer.com /HB-GPT. Ja. Daar kan je hem gratis gebruiken. Oh, hartstikke mooi. Melius Brouwer, dank voor je komst naar de toekomst. En nog maar een heel soort succes met deze mooie handige tool van Ben die het heeft begaafd binnen. Ja, dankjewel. Kom en neem mij bij de hand. Liet het geen het zwier en dreig verstond. De sinneskind, ja die is kindelijk van die. Louis daar zelfs en viel daarvoor vrij. Louis daar zelfs en viel daarvoor vrij. Harder intens en daar donker en zadel. Luister je dan naar wat ik daar vertel. Zocht naar het loft, de blauwe wolken, leed daarin. Volg je de vogels, dan kissen versteen. Volg je de vogels, dan kissen versteen. Een maatje rond te verleefde, de leefde in die. De leefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om daarheen. Ja, viel hij als een vogel en dat wist niet alleen. Het is betweder dan werkelijk en zaas weer. Interesseerde de tijd in een zeer. Dit het los en je omheen. De pine verdient en maakt ze daar leeg. De pine verdient en maakt je daar leeg. Maakt je rond te verleefde, de leefde in die. De leefde is zo krachtig, het maakt het uit vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om daarheen. Ja, viel hij als een vogel en dat wist niet alleen. Vogels weer overal rondelijk en vrij. Europa vertelt heel wat om en mij. Al is het huis dat zuster en dochter jacht hij zeer. De vogels vertellen us, er is wat volle meer. De vogels vertellen us, er is wat volle meer. Een maatje rond te Rond te verleefde en dit weer een oren mooi fot bij RTV NOF op deze mooie zinnige zaterdag. We zijn er aanstaan weer na 3 uur. Graag dan.
Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op defriesemotorfiets.nl. Hey, tijd voor nieuwe meubels? Slaag gegarandeerd bij de Friese Meubeljongens in Berlicum, Burgum en nu ook in Leeuwarden met een gloednieuwe outlet. Ruim assortiment, veel direct uit voorraad en voor elk budget. Kom snel langs of kijk op defriesemeubeljongens.nl. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op defriesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Kettingzagen, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Tennissen? Pluto Sport. Rackets, schoenen en kleding? Pluto Sport. Nike, Adidas en de Indian Maharaja? Pluto Sport. Pluto Sport. Dat is makkelijk scoren. TD Noord verkeert het ook nog fourage, keusmest en alles waarom het hier. TD Noord, Utjeste Nijtjerk. De pannenkoektrein. Stap in op het leukste station van Friesland en maak de pannenkoekreis van je leven. Pannenkoeken voor een kleine machinist of zelf raceren met zoete of hartige pannenkoeken. Eenmaal op stoom kun je met onze specialiteiten de wereld rond. Na afloop nog even stoom afblazen met een heerlijk dessert. Interesse? Depannenkoektrein.nl. Paken, zullen we even op een stoel? Baas van Zitcomfort. Voor een noffelijke relaxpartij. Baasmazitcomfort.nl. Onze nieuwe keuken is dé ontmoetingsplek voor de hele familie. Ideeën waren er volop op mhkkeukenexpert.nl. En vervolgens heeft MHK Keukenexpert RP Keukens en Sanitair uit Dokkum alles tot in de puntjes gerealiseerd. Gaaf, hè? MHK Keukenexpert ontwerpt en realiseert de keuken van je dromen. De salderingsregeling stopt in 2027. Bent u er klaar voor? Met een slimme thuisbatterij of laadpaal haalt u meer uit uw eigen zonnestroom. Bij BVR Techniek kijken we naar uw situatie en adviseren we een oplossing die echt bij u past. Maak vandaag nog een vrijblijvende afspraak via bvrtechniek.nl. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op, traaien oeren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. De Amerikaanse regering heeft Apple gewaarschuwd geen geheugenchips te kopen bij Chinese fabrikanten. Minister van Handel Howard Lutnick heeft dat rechtstreeks aan het techbedrijf laten weten. Apple zou interesse hebben in chips van de Chinese fabrikant CXMT. In Washington bestaat de vrees dat China via zulke deals toegang krijgt tot Amerikaanse technologische kennis. De kleedjesmarkt in Ommen is vanochtend ontruimd nadat een man met een vuurwapen zou hebben gedreigd. Zwaar bewapende agenten van de dienst Speciale Interventies hield de man later aan in een woning. Er raakte niemand gewond, het wapen is nog niet gevonden. De markt is afgelast en het centrum van Ommen is inmiddels weer toegankelijk. Politievakbond ACP wil met lokale autoriteiten terugkijken op de handhaving rond de boerenacties op snelwegen bij Den Bosch. In de staart van een file die door trekkers was ontstaan vielen gisteren op de A59 bij Hees 2 doden en 6 gewonden. De ACP wil dat wordt onderzocht hoe het ongeluk kon gebeuren en pleit voor meer handhaving bij toekomstige acties. Spaanse grensmedewerkers waarschuwden de regering daar al weken voor de grote toestroom van migranten naar de Spaanse enclave Ceuta. Daar werd alleen weinig mee gedaan. Eind juli kwamen meer dan 70.000 migranten vanuit Marokko naar Ceuta. Daarbij vielen zeker 94 doden. De Spaanse regering heeft inmiddels crisismaatregelen genomen om herhaling te voorkomen. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het nieuws. Vakgarage Van der Horst. Bedrijfswagens, personenauto's, occasions en nieuwe voertuigen. Wij verkopen en onderhouden alle merken en zijn specialist in Ford en Opel. Financieren en diverse leasevormen zijn mogelijk. Ervaren en betrouwbaar. Vakgarage Van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Ford, Opel, alle merken.
Wij van Specsavers Dokkum bieden betaalbare en professionele oogzorg voor iedereen. En dat maken ze waar. Het viel mij op dat ik niet alles meer scherp zag. Daarom heb ik mijn ogen laten meten bij de gediplomeerde opticiens van Specsavers. Ik kreeg een helder advies over bril of lenzen. Nu heb ik elke nieuwe dag een scherpe blik voor een scherpe prijs. Weten hoe het met uw ogen is? Bij Specsavers Dokkum aan de Grote Breedstraat zien we u graag voor een gratis oogtest. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Onderhoud en verkoop van alle merken. Specialist in Ford en Opel. 11:30. Hocus pocus. Time for focus. Ben jij de focus ook kwijt? Ik ben Jarrit en ik help je graag met het vinden van de juiste baan. Kom langs voor een bak koffie en een goed gesprek op de Watstraat 2 in Buitenpost. Time for focus. Met een 4 in het midden. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Time for focus. Ook voor werkgevers en ZZP'ers de juiste partij. Time for focus. Met een 4 in het midden. Jan Cooks for You, met Jan zelf. Van luxe hapjes tot uitgebreide buffetten en van hout gestookte barbecues tot verrassende desserts. Wij zorgen voor de perfecte ervaring op locatie. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Akkermans Verf en Advies in Dokkum. Kwaliteitsverf en professioneel advies. Zo, dat ziet er gaaf uit. Wij zijn dealer van Sikkens, Sigma, Wijzonol, Koopmans en verkooppunt van Epifanus. Mengen in elke kleur is mogelijk. U vindt ons aan de Hendelweg 3C in Dokkum. Of bezoek onze website akkermansverfenadvies.nl. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Max Voordeel in het winkelcentrum in Damwoord. Van kruiden tot gereedschap. En van speelgoed tot feestartikelen. 6 dagen in de week open en parkeren voor de deur. Zoek je betaalbare huishoudelijke spullen? Max Voordeel in Damwoord. Met toeke camerabewaking, het oerzicht houden in en rondom jouw bedrijf. Oeral wij. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Alles voor in en bij het zwembad? Max Voordeel in Damwoord. Dit is RTV NOF. Maar no, mooi fort. En dit oren komen we er dan echt eindelijk achter wat uw streekartiest is. Blijf luisteren. I know these things aren't typical. I don't wanna come across difficult. I wish I could climb inside of your head and make you a little less miserable. I'm losing your time to a metronome. I'm in the next room with the megaphone. I know you didn't hear a word that I said. I tried. Out of contact from the passenger side. I've been holding on tight to a telephone line. Living our dreams.
verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort op RTV NOF. Ja, dit is nog steeds Mooi Fort. En we gaan eigenlijk nu het laatste uur in van Mooi Fort. En dan is het weer voorbij voor deze zomer. Maar de spanning die stijgt hier. Want waar is uw streekartiest? We komen er aanstaan achter. En vanzelf praten we aanstaan nog even met uw verslagjouwers. Voor de ene laatste keer en de laatste keer. En we praten ook nog even met Wieger Sikkema over bier. Nou, dat is een mooi simmeronderwerp. En dan gaan we dus nooit terug. Ja, hallo. Ik denk dat ik teken. Ja, teken best. Hallo. Nou, hallo. Ja, nee, ik denk het wie zo. Ik denk het wie zo stil. Ik denk, ik maak me maar even kenbaar maatje dat ik helemaal online ben. Dat is altijd goed teken. Ja. Maar waar best ja, eigenlijk? Ja, nee, maar dan wist het. Nou, we zien hier nou een houtwiel lanen. En als denkt van, ja, wel uit die houtwiel lanen. Nou ja. Ja, die leidt eigenlijk over de houtwiel. En we hadden eigenaars hier ook bij ons. En de eigenaars daarbinnen. Geert van Rode. En Klaske. Nou, Geert en Klaske die hadden de houtwiel. Hoeveel de houtwiel mag ik eigenlijk zeggen? Want je bent een hele verschillende dingen. Ze hadden eigenlijk een moestuintje. Voor mij dingen plukkenkist en aanrijding. Maar ze kunnen een camperplaats, een camping, weet ik veel wat. Maar ze hadden nog meer. Dat is iets bijzonders en dat vinden we hier echt wel mooi. Een dagverblijf. Zei je dat goed, Geert? Nee, dat zei ze net helemaal goed, want we gaan een dagbesteding. Wat is dan het verschil? Nou, een dagbesteding, dat is een plak met mensen die kwetsbare inwoners van Duinterbedeel of nog eerst Friesland een plakje vinden kennen om een zinvolle daginvulling te krijgen. En hoeveel mensen kom je dan, Geert? Op dit moment komen er ongeveer 10 mensen hier. Door de weken heen, zeg maar, van Ties die tot mij vreten. En de ene die komt wat langer en de horen die komt wat korter. Maar dit is maar kijk wat de mensen onkennen. En Klaske dan, hoe ben je daarbij kwam dan om zo'n dagbesteding, mag ik goed zeggen, te doen? Nou, we hadden echt wel een beetje de vraag van een jongen die het stage rennen moest. En die moest plakje gaan. Die kwam eerst bij mij in de kringloopwinkel. En toen hadden we zoiets van, dit past wel bij u. En we waren wat ouder. We zijn dat hoveniersbedrijf, dat wordt minder. Voor u letter. Dus wij stappen oer. Wij zoeken een simpele besteding voor die mensen dit, nou ja... eigenlijk tussen wal en schip komen. Dit geen plakje haar werd ze bezig wijzen kennen. Dat ze wat dwang kennen. Dus zo dwaan de we daarmee begaan. Ja, want daar bestaan ze maar de dingen uit kwam er helje. Net in kwam ze maar in kwam helje. Wat maak je de uit kwam helje keer? Ja, nou, het grootste werk wat wij hier doen met de jongens van de dijbesteding is het demonteren van elektronica, dank de elektronica. En dat kan computers wijzen, maar dat kan de radio's wijzen en dvd-spelers, eigenlijk alles. Maar je stekker wat je in huis had, dat haal je de jongens hier helemaal netjes uit elkaar. En de grondstoffen die dan oorblijven, die worden scheiden, die worden netjes scheiden. En die worden apart inleveren en die kunnen op die manier weer herbruikt worden. Dan kun je bedenken aan edelmetalen en de gewone metalen, maar ook printplaten en geheugenbankjes uit computers en dergelijke. Dat proberen we zo goed mogelijk uit elkaar te halen. Is er nou ongeveer daarvoor Klaske? Want ja, de meesten die willen natuurlijk steeds misschien ook wat zuiniger. Maar is er ongeveer van dat spul? Ja, zeker is er ongeveer voor. Want we hebben verschillende ondernemers hier in de omjouwing hebben we bakken te staan. En die zamelen hun aandankte apparaten en machines verzamelen zien. En die kunnen we dan 1 keer in de savonteerd de bakken omruilen. Kennen meestal dat ik zie waar die bakken staan. Want er ben ik nou meestal natuurlijk dit spel naar je vuil brengen, denk ik. Maar ik denk dat dit een betere besteding is voor de spullen, hè? Dit is een volle betere besteding. Het gaat sowieso natuurlijk om bedrijven die machines die het aangekeurd worden of apparatuur wat vervangen worden, maar dat is één. Maar er ben ik mensen die het spul brengen naar de kringloopwinkel. We hebben contact met de kringloopwinkels in de omgeving en bij een aantal kringloopwinkels hebben wij ook van die kunststofbakken te staan en ze helpen wel qua op het gebied van duurzaamheid en op het gebied van sociaal werk. Dus we proberen gewoon verbinding te lezen met organisaties en op die manier, op een sociale manier,
de meesten die hier verbonden zijn aan ons bedrijf, om die een goede dag-invulling te hebben. Is het dankbaar werk, Laske? Het is heel dankbaar werk, ja. En hoe komt dat? Nou, het is ook gewoon dat de mensen gewoon opfleuren. Dat ze een simpele dag hebben. En dat ze gewoon mijn prutten willen in het ook daar komen. Hadden er nog mensen die luisteren en denken van... hé, ik had een woord van daar kan weg in. Waar is dan te wonen? Meesten kennen hun melden gewoon bij ons. Even op een website gaan, hoevendehoutwiel.nl. Daar staat van alle jaren informatie op. Maar meesten kun je gewoon vrijblijvend het hier even oprennen. Wij zijn hier eigenlijk alle dagen aanwezig. Even een bakje koffie en even praten. Voor dingen denken van ik zie iets leuks om in die mee te vullen. En dan kun je hier gewoon heel goed te plakken. Je hoeft daar net altijd een indicatie voor te hebben van de gemeente. Het is wel makkelijk dat dat WOSA is. Maar je kan bijvoorbeeld ook als vrijwilliger hier aanwezig wezen. En als je hart hebt voor kwetsbare mensen, dan ben je helemaal welkom om deze mensen ook te helpen. Door de dag heen te komen. En gewoon met z'n allen een leuke dag ervan te maken, zodat deze mensen echt weer een doel hebben in hun leven. Dus hadden mensen binnen die zeggen van, hé, ik wil wel vrijwilliger worden, dat kan dus ook? Ja, dat kan zeer zeker. Dus elke keer is eigenlijk welkom hier. Op wat voor manier dan ook. Zeg maar begin. Koffie, thee, even een praatje, of neem maar op. Of even ontspanning op zo'n manier. Ja, iedereen is welkom. Nou, wie bent op de houtwiel? Op de houtwiellonen. En ja, die lonen bestaat net echt, maar het bordje hing er wel, Witske. En we gaan naast verder, maar de houtwiel is natuurlijk ook een natuurgebied. En daarom zult ik op de houtwiel hiet. Denk hoeven de houtwiel net. Ja, we willen graag aansluiten bij wat de omgeving te bieden had. En we hebben naast de dijbesteding hier natuurlijk een camping. Dus vandaar dat die naam heel goed uitkomt. Want we hebben een prachtig gebied hier, wat we meesten uit breder uit Nederland kennis mee laten worden. En dat doen we op een camping. Nou, je bent op de hichte de houtwiel hoeven in Burgerswouden. Ja, dankjewel. En dat wie nu zijn verslag. Jouwers TNT, Terken en Tjerkje voor de laatste keer van de houtwiel. Dankjewel voor je bijdragen deze fjouwer roeren. Oh ja, ik mag natuurlijk verder praten, want we gaan met uw verslaggever jouwer Ronnie, die bij het keerten zit in Dokkum. Gaan wij verder. Ronnie, nog steeds spannend op het veld? Nou, er gebeurt hier op dit moment net zo vol. Oh. Wij meiden is heel veel klaar voor de finale. Nou, die is tot het punt van de begin. Ja. Maar ik zal hem even bijpraten. Want wie in de in de tweede omloop wint de temperatuur 5 en 8. Wat ik al zei, Marten Bergsma, Martijn Leijsma en Erwin Sielstra. Die keert zijn temperatuur 8. André van Deln, Witse Wassenaar, Jon, Tim IJsma. Nou, dat waren een vrij spannende wedstrijd. Dat ging echt heel gelijk op. Totdat op fjouwer is gelijk het temperatuur van Marten Bergsma de keers pakte. En toen waren het 4 van mijn fjouwer. En daarna, dan werd het nog wel spannend het eerste na. Toen waren het 6 van mijn fjouwer van Marten Bergsma. En toen moest de keers voorbij. Nou ja, dat redden ze net op. Het temperatuur van André van Deln. Dus dat betekende dat het temperatuur van Marten Bergsma, Martijn Leijsma en Erwin Sielstra die tweede omloop won. Met 4 van fjouwer, 6 fjouwer. Daardoor bleven ze staan in de tweede omloop. En plaatsen ze hun al automatisch voor de finale. Dan wie de hele finale, dat winnen eigenlijk de toppertuur. Menne Verswieten, Rick Minnesma en Tjesse Steenstra. Die keert in het oor de toppertuur zien. Jongens Sip, Gabi van Pap en Hendrik Ooster. Dus wij zitten er helemaal klaar voor. We dachten, dat wordt een spannende wedstrijd. Nou, dit was minder waar. Want het partuur van Menne Verswieten, Rick Minnesma en Tjesse Steenstra. Die won met 4 van mij en 4 6. Het partuur van jongens Sip, die kwam nog op een eerste voorsprong. En daarna wie het alleen maar het partuur Menne Verswieten met de klok sloeg. En op een gegeven moment zitten wij direct naar de Sint zijn weg van ja, het zaken, de moord ook wat in de squad van de partuur van jongens Sip, Gabi van Pap en Hendrik Koostra. Bal die stuiterden van hun correct de verkeerde kant uit. En voor de partuur van Men of Zwitten de goede kant uit. Ja, dan mag ik eerlijk wijzen. De partuur van Men of Zwitten is natuurlijk echt sfeer favoriet. Dat ben ik hem bij Tjesse is natuurlijk de beste keerster die op dit moment in de hoofdklasse keert. En Rick Minnesma is ook een van de beste keersters. En Men of Zwitten heeft gewoon goede opslagen. Dus ja, als hij het won, ja, dat we ook wel te verwachten. Maar ja, 4 van bij 1 draag in, dat is altijd een zeer voor de partuur van jongens Sipma. Nou, zoals ik zei, we maken dus nu op voor die finale. Die finale, dat bent de partuur de 5
Martin Bergsma of Martijn de Lijns met Erwin Zielstra. Die keert ze zien het portuur te waar Menno van Swiet en Rick Minders met Jesse Steenstra die natuurlijk de favorieten binnen. Nou, zoals ik al zei, het is op lijst. Ze studeren nog bezig. Binnen op dit moment is het portuur van Martin Bergsma. Is wat inslaan. Ik heb het portuur van Jesse Steenstra die nog net zien. Die en met de scheidsrechter die krijgt achter mij jongens. Dus die is nog net. Die is een clip, maar die zal nog aanstemol de meesten oproepen dat ze het veel te komen kennen. Nou, dat is voor mij voorlopig even mijn bijdrage hier vanuit Dokkum. Ja, dankjewel Ronnie. Dat u hield dit even bijpraten kist. Dit wie ik voor eerst die laatste bijdrage aan deze laatste mooi voet van deze simmer. Nog een protte succes. Ik hoop dat het een mooie finale wordt bij de Weidenaar partij in Dokkum. Daar gaan we vanuit. De streekartiest. En dan ben we eindelijk onkaan. Wie kan het sissen wat de streekartiest van deze laatste editie van Mooi Voort is? De band. Nou. Die haak hier in de studio. Traaie man. Hey. Goedemiddag. Wiebe, Klaas en Pieter. Welkom in de studio. En eindelijk Kim het zezen. Ja, de streekartiest van deze laatste editie van Mooi Voort. Dat is ik wel mooi dat je hem de afsluiter binnen. Nou,
Wat een eer. Ja. Geweldig. Ja. Want ik zal de mensen even op een hechte brengen hoe het al je begonnen is. Want in het voorjaar van 2020 kwam je mijn paarden bij Tafal Bielkoor. Wat begon met een jam sessie, groeide uit een muzikaal trio met een eigen lood en een duidelijke boom uit Friesland. Vanuit haar muzikale basis in Eenjem brengen ze zowel bekende nummers als eigen muziek, maar het Friesk als memmetaal. In die eigen nummers krijgen meesken verhalen en voorvallen uit Noord-Eerst Friesland en het waardgebied een plak. Waar binnen deze drie man en wat droot haren om die verhalen in muziek te vertellen. Nou ja, ik hiet al zijn wie mij het eindelijk zitten. De streekartiest van deze week is Band. Jimme Wegen, die kruisten in 2020 na een jam sessie. Wie er voor een dagelijks een klik? Nou, absoluut. Ja. Nou, is het Wegen. Die ben al jaren kruist. Ja. In een Gries verleden. Toen nog hier. En maar we zijn ook wel letter wat in kwam. Dat was in 2020. Ja, en dat begon met een jam sessie van hey, wie maakt wat, wie willen wat. Even spontaan van hey, hoe gaat het er mij en hoe is het? En, ja, en het was natuurlijk een bijzondere tijd, coronatijd. Dus ja, de koer net zo volle. Nou, Klaas en ik kwamen uit een oorbandje, een bluesbandje. En daar ben je me toen mee ophouden. En toen boenden we er eigenlijk wel een bassist bij. Ja. En dat wilde Wiebe. Ja. Toeval bestaat niet. En de eerste keer ging dat vond ik eigenlijk hartstikke mooi. Ja. Ik dacht, hey, ik zit nog steeds in de proeftijd, maar we zijn inmiddels wel 4, 6, 4. Ja, maar dan maakt hij dus nog wel. En dan maakt hij dus nog wel heel die bewijzen. Heel die druk van bewijzen. Ja. Of wij. Hij had de boekhouding, maar wij dus maar eens kijken. Ja. Je meisjes zowel covers als eigen nummers. Wat maakt het van je een goed nummer? Hoe ontstaat zo'n Fries nummer? Ja, eigenlijk is het een beetje spontaan, zeg maar, wat er al gebeurt. En ze begaan we eigenlijk echt met die eerste jam sessie, om daar nog even op in te hacken. Wie eigenlijk de gitaartjes op skutten en er wordt in principe weinig praat. Ja, er wordt wel praten, hè, maar in de zin van oorlezen over hoe gaan we hiermee ontslagen. Dus eigenlijk begin spelen en de ene die speelt het erop in en de andere komt erbij en maar nog een onvullend idee en ja, de laai al een basis. Hè? Pieter die hier al een aantal nummers schreeuwen. Ja, en hij hem dan dat er iemand is die zei van nou, ik wil daar en daar hoe schreeuwen en dan ga je hem al dwaande, ga je hem ondergang naar je nummer? Nee, er is meestal iemand die dit idee uitwerkt. Waarbij we meestal we hebben wel 20 nummers, riddles op eigenlijk lezen. Ja. Maar die komen er meestal niet klaar. Zo. Maar ja, echt. Heel veel ideeën zijn, maar die er op een plank lezen, nou nog. En, maar wij hebben vaak wel ideeën thuis al. En die werken we uit en dan geven we maar je trein en maar verder. Ja, en dat is vaak hoe meesken voorvallen oer de streek. Wat is dat toch, dat zo mooi hier is? Ik denk dat verskes die ben net zo mooi natuurlijk. Dus ook laatst. Ik denk dat het Werensteek maar geboren bent in eigen streek staat, denk ik. En wij ben je toevallig hier geboren. En daar had je misschien een beetje zwak voor. Wat ik eerst hoe vertellen, ik weet het niet. Het is die memmetaal en het is die thuis. En is dat misschien echt dat het dan mij meer beleving brengen kist, jongen kist, spelen kist? Zeker. Ja. Je door de eigen tegen en dan dus juist de maar keefari. Alles maar en het waard. Ja. Ja, het is zeker wel mooier om die eigen werk te spelen. Dat wist ook ik. Dan covers, alhoewel wij prachtige covers hebben, maar de meeste covers die we spelen, die kennen de meesten eigenlijk net. Dat maakt het ook wel leuk, maar nee, dat eigen werk, dat is, krijg wat oors. Ja, er zit soms krijg wat meer beleving, meer feeling in van diezelf. Dat ik vaak vielen meesten dat ik. Die sjuggen dat hoe je hem spelen en die kunnen dat volle beter vielen dan. Ja, zo werkt het wel, ja. Ja, je bent nou een paar hier onderwijs. Hoe is Band verloren zo'n die eerste jam sessie? Pieter kwart hier. Nou, ik nog het net door uiterlijk natuurlijk, maar op muzikaal gebied. Eigenlijk is er die zo vol verloren. Wij rommelen nog steeds liggeboord om als violin eigenlijk. Alleen nog het is langzamerhand bolgroeit tot een geluid wat we nou hebben. Precies, wat wel herkenbaar is volgens mij. Ja. En Klaasje ook nog, echt mij.
En dat is echt wel leuk soms. Ja, soms. Ja. Je krijgt inderdaad steeds meer een eigen zanger. Ja. Ja, en echt dat je hield iets meer vergroeien met elkaar als band? Klopt, ja. Ja, vaak als een van u wat verkeerd doet en dat vaak de oren wel op. Of ja, dat is wel zo. Ja. Maar rond de 4 weer hebben wij die eigen noemers. Ja, er zijn steeds meer. Die hebben we nou dus onderhand ik toevallig rond de juist al hier opnamen. En ja. We vielen natuurlijk absoluut net remt. Steeds maar om we weer nieuwe ideeën hebben. Ja, dan nemen we dat even op en dan sturen we dat naar elkaar op WhatsApp. We hebben een nieuwe riedel. Nou, en dat borduren we weer verder. En hoe gaat dat in zijn werk? Ga je dan ook want dat kan soms ook wel eens gebeuren dat een oor zei, nou ja, sorry, maar hier ga ik echt helemaal niks mee. Dat valt wel wat mee. Je zit wel op je lijn, al draaien, eigenlijk. Ja. Als er geen reactie komt, dan wist ik nog. Duidelijk, ja. Maar qua muzikale achtergrond zitten wij redelijk dicht bij elkaar. Ja, die ene wat meer, ik zit wat meer in de singer-songwriter-hoek, wie zit wat meer in de rockhoek. Een beetje wel, ja. Van de oorsprong, ja. En we hint krijgt, voordat je hem hier in de studio kwam, hien we ook al even praat. En toen zei de stek van ja, we binnen de studio in West, we gaan dingen opnamen. Wat is de planning een beetje voor de toekomst? Nou ja, de Rolling Stones die ben bijna klaar. Dus, Nee, planning. Nee, wij brengen dit dus 6 september komt het op Spotify, als alles goed is. En we gaan op 6 september hebben we ook in het kerkje van Wetsers een liedfeestje om dat even te vieren. Ja. Dus om dat al hier even mooi achter koor te spelen. En daarna steert er eigenlijk helemaal niks, maar dat maakt er dus niks uit. Wij hadden dit met elkaar maken en wij zijn lang blij dat dit zo mooi op plaats staat. Ja, dat is eigenlijk wel een beetje het hoofddoel. Van, nou, we vinden het gewoon zo mooi dat we dat jaren door met z'n draaien. En om dat echt vast te lezen voor de toekomst. En we zijn net enorm commercieel of gigantisch ambitieus, maar we vinden het natuurlijk wel fantastisch dat je je muziek zou delen kan en dat het echt nog wat waardeerd wordt door mensen. En waar we dan nog meer ondersteunen. Nou ja, de meesten hebben al een voorproefje van je nieuwe nummers, want we gaan deze uitsturing alleen maar nieuwe nummers van je draait. Ja. Ze gaan nog 1 nummer van je te horen. Weet je hem zelf nog welke nummers er al west binnen of wie we nog draaien moeten? Ik weet niet meer waar ik weer opstuurd heb, maar... ik ga nog Fjouwer Field by 16. Field by 16, ja. Misschien Pieter dat ik even uitweiden kan. Ja, want misschien is het inderdaad... Ja, misschien is het mooi als je hem zelf dat nummer even onkondigen met het verhaal erachter en dan kunnen we hem gelijk erin scoren. Dus die ooit tussen Rintje Megeest en Aartsjerk een boerderij bij de zonograving op Steendam. Daar leidt nog een grote dik. En daar is een boerderij. En dat is de boerderij waar mijn man geboren is. En ja, daar gaat het eigenlijk goed. Maar het gaat er eigenlijk goed dat wij er een keer weten. Dat er de weg erbij, die het vroeger achter huis die staat er nog. Dus dat groeit gewoon terug. Ja. Wij doorgaan maar met grote dikken en huizen en alles. Maar de natuur gaat gewoon terug. En dat zit er eigenlijk wel achter. Ja. De plaats is voor en de beam zit er nog. Ja. Prachtig, heel mooi nummer. Wij gaan er naar luisteren. Van Band is hier Field by 16. Dankjewel man van je komst naar de studio en protte succes. Graag gedaan. Muziek uit de streek. Dit is de Mooivoort Streekartiest. De stad een ben je vet op steen dan plak werd ik. Men daar een liedje van wie. Ze brudde weg dus van de beem, die hard geen skof. Vroeg je meest, vroeg je best, vroeg je niet. Zo gaat het steen. Smaaks betiet efter de plaats melken dien. En de keil is er rondom in het gezel, je hebt die rookt. En hij schreeuwt nog in een stond, er zo
Op in de laatste dagen van haar ben het hier. En de beem, zo wachsen, groeide verder al die jaren. Hij wortelt jepper in de hieren en de beem, dat weet ze. Jouw schaden besten aan haar innen, is in mijn loft en groen en zinnen, leidt een dicht. Van de geest naar Stende aan de rastverkeer. Daar in, daar uit en heel niet meer naar de plaats. Moest wieken voor meer blik snel verkeer. In steek van hinder en lijn af te gaan. En de beem, zo waakzaam. De vierder al die jaren, hij wortels dieper in de hieren en de beeld, dat weet ze. Jouw schaden besten aan haar innen, is in mijn loft en groen en zinnen. Deur zeg ze hoe het viel te tjerken door al wat verhoren. Ze denkt nog vaak waarom en haar penalty. En de plaats die daar net steen bloeien. En de beem zo wachsen, groeide verder al die jaren. Hij wortelt dieper in de hierde en de beem, daar steekt ze, groeide verder al die jaren. Hij wortelt dieper in de hierde, ja de beem, zo wachsen, groeide verder al die jaren. Hij wortelt dieper in de hierde en de beem, daar steekt ze. Jouw schaden besten om haar hinnen, is in mijn loft en groen en zinnen. Fieldway Section van Band. Wat ik ook nog even vertellen wil, op 6 september om 3 uur is er in de Sint-Vituskerkers in Wetsens de online presentatie van het nieuwe album van Band. Woster bijwijzen 6 september om 3 uur in de Sint-Vituskerker in Wetsens. RTV NOF, het nieuws in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. De Europese Unie stuurt 3 helikopters en 2 blusvliegtuigen naar België om te helpen bij de bestrijding van een grote natuurbrand in de Hoge Venen. Het zou gaan om de grootste natuurbrand ooit in België. In Nijmegen is de afgelopen nacht een man overleden nadat hij onwel was geworden tijdens een aanhouding. De Amerikaanse regering heeft Apple gewaarschuwd geen geheugenchips te kopen bij Chinese fabrikanten. China zou via zulke deals toegang krijgen tot Amerikaanse technologische kennis, denkt de regering. En de politievakbond wil met lokale autoriteiten terugkijken op de handhaving rond de boerenacties op snelwegen bij Den Bosch en pleit voor meer handhaving in de toekomst. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws. Van het actuele nieuws uit Noordoost-Friesland download de RTV NOF-app of sjog op rtvnof.nl. Dit is RTV NOF. Maar nou, mooi voort. This has got to be the saddest day of my life. I called you here today
for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of my obligations and the ties that you have. We've been meeting here every day. And since this is our last day together, I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember you just like this. Let's just kiss and say goodbye. I had to meet you here today. There's just so many things to say. Please don't stop me till I'm through. This is something I hate to do. We've been meeting here so long. I guess what we done was wrong. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Many months have passed us by. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you. I can't lie. I'm gonna miss you. I've got ties, and so do you. I just think this is the thing to do. It's gonna hurt me, I can't lie. Maybe you meet another guy. Understand me, won't you try. Let's just kiss and say goodbye. I'm gonna miss you, I can't lie. Understand me, won't you try. Ja, dat waren de Manhattans en die zeggen kiss and say goodbye. Maar wie zeggen nog één keer hello in uw verslagjouwers. Want Teken en Tjerkje binnen bisanjes vertier als het goed is. Ja, klopt. Ik sta bij Sanjes vertier, maar de eigenaar die hebben we gevonden. Het is hier hartstikke druk en gezellig, maar ik wil toch even te vinden. Want zou ik nog een familiefeestje hier. En de eigenaar er bist toe. Ja, dat klopt. En er is hier weer van alles te doen. Ja, zeker. Hè. Het is een van de laatste dagen van de vakantie. En het is mooi waar voor ons. We zijn vaak maar net te warm wezen. Het hoeft ook net te zuterig te wezen. Nou, op deze manier komt het park helemaal tasje jocht. Ik kan meestal lekker boeten. Op safari nemen wij dan. En als het krijgt wat te koud is, dan gaan ze even naar binnen. Ja, en de ben je er ook aan het Het terras zit eigenlijk vol. Het is hier gewoon heel gezellig, heel druk. Ja, zeker. Mooi wat onren. Het is ook best wel wisselend waar was deze december. Vooral heel warm natuurlijk. Nou ja, echt die warmte moeten wij net hebben. Maar Sandai is goed. Dat krijgt dus die. Een graad of 20, hartstikke mooi. Ja, en je hebt een dierentuin en biattershoeken. Wat heb je nog meer?
Ja, we hebben eigenlijk 2 hoofdkernen, zeg maar. Dat is inderdaad boatje. En we zullen het bij met bewegen. Dus het is hier een proto, bij in Zwit nemen we dat maar even. En dat kan bijvoorbeeld in Timbuktu heen. Van dus naar je themagebieden, waar ze dan in boatje kennen. Ze kunnen daar in een treintje stappen. Binnen hebben we vanzelfs al hier vertier. En dan hebben we dan een hele dierentuin. Daar nemen wij dan op ontdekkingstocht gaan kennen. Dus al je leuke hoekjes daarin maken. En ondertussen de beestjes ervaren. Ja, leuk. Maar ja, je hebt wat zinslag gewoon, een grote bron. En dan ben je weer wat aan het herstellen. Ja, dat klopt. Hè. De bron wie 20 mei is inmiddels haast 3 maanden in. En de eerste tijd ben je vooral aan het herstellen, neem ik het maar. Hè. De zwaarigheid dat de meesten die hier komen, dat die eigenlijk daar net de volle meer van mij krijgen. Nou, dat is knap slagen. En we zitten op dit moment in de fase van de ideeën. Hè. Die gaan we alweer een beetje uitwerken. Maar goed, dat moet al geformaliseerd worden in de vorm van vergunningen. Daar moet natuurlijk al je bouwtekening van maken worden. En dan willen we straks van die eerste gauw ook weer aan het bouwen. Om het weer heel nog clear te krijgen, is dat je met eigenlijk haarwollen. Ja, vanzelfs. Daar geven we voor. Hè. Het zal net helemaal hetzelfde worden als wat het wie. Dat is denk ik echt logisch. Hè. Het is dus nou uiteindelijk toch weer een gebouw van 24 jaar oud. Maar we gaan ervoor om er weer een heel mooi naar je themagebied van te maken. Ja, dus je maakt er ook eigenlijk. Ja, zowel mijn gasten als mijn plan maatje en dat al hier in gang zetten. Dus dit hier is er geen wintersleep voor u inderdaad. Nee, ben je mooi winters wel dicht? Nee, we zijn winters en we hebben normaal in het weekend ben we hier met en dan hebben we door de weekend hebben we gewoon tijd voor onderhoud. Nou goed, dat onderhoud geven we natuurlijk met trom, maar daarnaast is dan ook het grote project van het herstellen van de bron. Ja, en nou het gaat gewoon alles hier lekker trouw. Hier binnen dan steeds je van, is er nooit wat gebeurd? Ja, ik denk dat een proto mensen die hier nou jood binnen, dat die eigenlijk helemaal net in de gaten hebben wat hier try-modeling gebeurd is. En ik denk dat dat een goede zaak is. Dat is een hele goede zaak en dat het gewoon toch weer lekker teruggaan kan. Ja, dat denk ik ook. Ja, want het weer vind je een hele schrik. Ja, vanzelfs. Een bron is een van de dingen, dat wil je net mee maken. Dat is gewoon super heftig voor iedereen en ik in alle facetten. En had ik best alleen een nijsleep gewoon. Gelukkig dat het mij de meesten dan, vooral goed gaan is. Maar er ben wel wat besten binnen bij omkaan. Die ben een heel mooi natuurmuseum kwijtrekken. Ja, dat moet al je wel even verwerken worden en dan moet hij ook zijn plakken even niet vinden. Ja, en weer rustig opbouwen. Ja, daar geven we voor. Ja, nou super. Dat is dus, je hoort even wat vertellen, hoe is de roer? Zeker, helemaal goed. Ik zou zeggen, nog een fijne dag. Ik geniet er zelf ook maar even van met die familie. Want ook een beetje maar de familie, je hoort dus eigenlijk ook als gast. Zo zei ze geniet ervan. Ja, tegen dank. Ontjen. Mooi, dank u wel. Ja, dat weer even dus bijdragen van Sanjesvertier. Ja, geweldig. Dat de laatste van een beetje. Ja, schade hè, dat weer de laatste keer. Dat weer een tekenkerkje vanuit Sanjesvertier. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort.
bijzonder plak bij Eelsum stiet deze zomer brouwgerst op het loon. Het gewaaks groeit op historische cultuurgroen, dat de sporen van het verliezen nog altijd zichtbaar binnen. Maar deze oogst zocht net alleen een waarom naar het verliezen, er wacht het ek een nieuwe bestemming. De brouwgerst maakt het aanst een bijzondere reis van het loon bij Eelsum naar de brouwerij in Dokkum. Hoe dat correct zit, bepraten we met Wieger Sikkema. Wieger, welkom en mooi dat we even die onder de telefoon hebben. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Ja, want als we hier bij Eelsum naar dat stuk longens joggen, wat maakt dat plak nevens die zo bijzonder? Nou, we zijn in nauw contact met Jetse Handing, de eigenaar van het loon en de man die het verbouwt. En die vertelt direct hoor, het is nog rustig een hartstikke cultuurgrond, dus al 1000 jaar op verbouwd. Dus dat loon vertelt nog rustig een verhaal, daar had ik al archeologisch onderzoek geweest, dus daar had ik ongehoord. En dat is bijzonder om daar mij samen met hem gebruik van te maken. Ja. En, hij zit in oerskerkeling, naar biologisch, dus hadden we aan de Kambisch-verhaal bij elkaar. Ja, want je had ervoor kiezen om correct op dit plak die brouwgerst te verbouwen. Hoe is dat idee ontstaan en wanneer kwam de brouwerij ook in beeld? Nou, als je, ik wel zei, Jetse Handing is gruitboer. En zat iedereen in Nederland, de boeren had net zo bord makkelijk. Nee. Elke keer maar de puzzellijn weer van hoe mistroon verdelen. En hoe kom ik uit met de steekstoffen en de fosfaten. Dat is een enorme puzzel. En hij had gelukkige omstandigheden dat het wel heel groot in de groen zit. Maar hij wie op een gegeven moment vernemen om zijn eigen krachtvoer te verbouwen. En dan zo bijvoorbeeld brouwgerst dat ik in verwijzen kan. Dat is net een van dezelfde die het meestal brengt. Maar hij bedacht het omdat er ook wel in qua partij met huis die. Ja. Hij zei van dan kan ik misschien een beetje helpen. Dus dat is wat ontzien. Ja, en kies dus misschien ook even meenemen in het proces van het brouwgerst op het loon. Wat voor reizen dat maakt voordat we dat lekker opdrinken kunnen? Ja, als je in dit geval praat over zomergerst. En toen is het ook bij de eerste wel shitje. En dan praat je over wintergerst. En dat had wat hoger opbrengst. Maar omdat hij wat later met zijn besluit wie had, is de zomergerst werden. Nou, en dat is van mij iets eerder. En dat hier een fantastische start, want we beginnen dan ook rustig groeien met mij dit. Dus het zit er al vrij snel goed voor. Hij hier zegt om kruid nodig en moest voorkomen te houtje, wat er wat duur is die. Maar een week later weer wel vrij, want het groeide zelf, dus dat kreeg het mooi in de maag. Dus dat ging goed. Nou, en de hele zomer had het een knappe zomer, want het laatste eindje is natuurlijk een beetje droog. Maar hier in het noorden heb ik geen klaaien, dus dat ging best wel heel knap. Nou, en hier juster is Teske. Je gaat de combine geweest. En van de firma Hovendaal Blaja, die ik even nemen maar dan die man die is van liet daar even helemaal dwars woegen. En dat is in de vorige tijd ook fantastisch. Dat is ook meestal direct naar ben. Dus daar ben ik heel blij met mijn kwijt. Nou, en nu staat het in 4 grote houten bakken bij een bouwboer in Maren. En nu moeten wij van winter even scotje watje, want het eerst even bekomen. Ja. En je kent het aan hebben bij gewoon. En dan moeten wij dat opgeven naar schonen. Dat is een Nederlands woord, maar dan moest het skeermaatje. Er zitten uit nog stakjes en troepjes in. En dan moest de korrel gretten. En daar zit ik nog een beetje Lietse kerel in. Die materiaal kijk naar uit. Nou, we dat ervan elkaar dan gaat het naar Winterswijk. En daar is een Lietse mouterij. Heb ik contact mee. En die wil ik Lietse hoeveelheden wil mouten. Want het zou meestal misschien wel weten in Eemshaven. Dat is een enorme grote mouterij te staan. Ja, daar gaat vrachthouders wel in. En daar komen wij naar mijn Lietse kaart komen. Die wil eens daar naar gaan. Nee. Dus, maar in Winterswijk kennen dat dus al. Nou, en dan gaat het daar in het moutproces heel kort uitlijnen. Want het hier voor is mij zeer. Mouten, dat is oors niks als vochtig maatje van de brouwgerst. En dan een beetje verwarming en dan gaat het kiem. Dan komt er een warteltje aan van Lietse centimeter. En dan droeg je het weer om. En dan valt die warteltjes eraf. Maar dan had het dus even kind. En bij dat kiem komt een enzym vrij en dat ga je echt nodig bij brouwen. Zonder wilt eigenlijk net. Nee. En dat is al de hele truc van mouten. Ja. Nou, en dan hebben wij aan onze eigen biologische brouwgerstmout. Het is een beetje uitdagen wij. Nou, hoe mooi is dat? Als je brouwen is dan is het echt een duurzaam en kwaad als dan. Ja. Misschien zijn wij met z'n allen weer bezig. Ja, zeker. Want dat is natuurlijk een hele mooie combinatie. Het Frieske gerst met zo'n Frieske Bonifatiusbrouwerij in Dokkum. Dat is natuurlijk een hele mooie geerwerking, moet ik denken. Of net? Ja, nee, maar dat zag je ook gelijk uitlezen van. Ik denk, al je kwaad lijn. Ja. En hoe mooi is het dat je een product verbouwen
En dat het een beetje bij de boorman in de brouwerij verwerkt werd tot bier. Hè? Dus, van de oude terp naar de brouwerij. Hè? Dus, en dat spreekt Jets Aandringen eigenlijk want die had er een gevoel bij. We hadden even net hoe je en hoe commercie. Want, daar gaat het net om. Het gaat ook wat om gevoel. En dat je met z'n allen een beetje mooi bezig bent. We broeken geen bestrijdingsmiddelen. Nou, dat is in Burg ook wel een dingetje heen. Dat het al hier een beetje er wat op lijkt. En dat we daar met z'n allen achter steken kunnen. En dan ben wij weg van de brouwerij van de Martinaasing een lekker smaakje verzeld. Ja, dat is natuurlijk ooit. Maar daar boven met z'n allen mee gaan. Ja, klopt inderdaad. Want wanneer, dat is de laatste vraag. Want ik zit op een klok te zien en het is heel interessant. Maar ik ha net volle tijd meer. Maar wanneer kunnen de meesten het bierke van het eerst proeven? Ja, dat is lastig te zeggen. We zitten maar naar de mouterij. Nou, dat kan pas in februari, maart. En dan komt het weer om. Dus we gaan met dit goed om brouwen. Maar we rekenen in mei 2020. Dus ik verwacht je het eerste bier. Nou ja, zeker een datum nemen. Je mag er nog horen. Maar het zou maar zo zien in juni weer kennen. Nou. Dat we de eerste bier in de brouwerij wij helemaal kennen van dit brouwgebied. Ik denk dat er een prottenmeeske met smaak op zit te wachten. Wieger Sikkema, dank voor die taaljochting. En ik zou alvast zeggen, tjoch. Tegen dank en ik stok met de kant. Ja, dankjewel. En zo ben we aan de eindkamer van dit laatste uren van Mooi Fjord van deze simmer. Nog een week lang hebben we hem op hichte houden van wat er speelt in uw regio. Mijn live verslag van uw verslagjouwers, die het aan zijn nijfjouweren nog even trok in, want ze weten van geen ophouden. Nieuwsgierige gasten in de studio of onder de telefoon en vanzelfs uw verslagjouwers van de sport, zodat je hem op hichte win van alle uitslagen en het soms haast liekevolle meilibikoen als win weer zelfs langs de lijn. Wij gaan uw best doen om je hem alle weken weer te fascineren van de mooie verhalen en gebeurtenissen uit uw regio. Want dat mij wie wil zeggen, uw regio is prachtig. Mijn prachtige meesken en een prachtige omjouwing. Dus dank wel voor het luisteren. Dank aan alle meesken die de alroenen jonge weken haar inzetten om mooi voort mogelijk te maken. Mijn naam is Janneke de Boer. Mijn Lammert Halma, Wietske Poelman en Klaas Kempenaar ga ik hier in de studio Jim op een hicht te houden. Ronnie de Wit ziet voor u langs de lijn en op verslag wie een Minke de Ruiter, Wieger Pasma, Teke Kooistra en Tjerkje Broersma en Hanneke Scarion. En vanzelfs een grote dank aan Jim, uw luisteraars. Want zonder Jim is er geen Mooi Voort. Wij hopen dat komt hier weer een nieuwe editie van Mooi Voort van Jim te meidjen. Herberg Voestrum, puur genieten elke dag. Eten, slapen, brouwerij, ja alles met een lach. Herberg Voestrum, zolang je maar geniet. Het is best genoeg in Westergeest, voor minder doen we het niet. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziekmeidje en van het beun. En al mijn spul, dat sla ik op in een zeecontainer van fortibox.nl. Rap leveren, veilig en betaalbaar. Mijn Björman had er een gekocht. Fortibox. Herberg Voestrum. Herberg Voestrum Westergeest. Wij verzorgen ook maaltijdservice vertrouwd aan huis. herbergvoestrum.nl. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op defriesemotorfiets.nl. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies. Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damwoord. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damwoord. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op defriesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. U wilt toch ook het beste voor uw ogen? Ja? Nou, dan moet u naar Dijkoptiek in de Westerheen. Dat is uw opticien en optometrist met echt kennis van zaken. En weet u, met een bril van Dijk ziet u niet alleen beter, maar u ziet er nog veel beter uit.
Dus kom langs of maak een afspraak via dijkoptiek.nl. Welkom in de Westerijn. Oentjen. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op Fjouwer Oeren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. De Europese Unie stuurt 3 helikopters en 2 blusvliegtuigen naar België om te helpen bij de bestrijding van een grote natuurbrand. Het vuur woedt sinds gisteren in de Hoge Venen en heeft al zo'n 1600 hectare verwoest. Daarmee is het volgens Europese cijfers de grootste natuurbrand ooit in België. Ook het Belgische leger helpt bij het blussen. In Nijmegen is de afgelopen nacht een man overleden nadat hij onwel was geworden tijdens een aanhouding. De politie kwam naar een woning aan de Bergstraat na een melding over geschreeuw. De man verzette zich bij zijn aanhouding en werd daarna onwel. Ondanks medische hulp overleed hij. De Rijksrecherche onderzoekt het incident zoals gebruikelijk bij een overlijden tijdens een politieoptreden. De Amerikaanse regering heeft Apple gewaarschuwd geen geheugenchips te kopen bij Chinese fabrikanten. Minister van Handel Howard Lutnick heeft dat rechtstreeks aan het techbedrijf laten weten. Apple zou interesse hebben in chips van de Chinese fabrikant CXMT. In Washington bestaat de vrees dat China via zulke deals toegang krijgt tot Amerikaanse technologische kennis. Politievakbond ACP wil met lokale autoriteiten terugkijken op de handhaving rond de boerenacties op snelwegen bij Den Bosch. In de staart van een file die door trekkers was ontstaan vielen gisteren op de A59 bij Hees 2 doden en 6 gewonden. De ACP wil dat wordt onderzocht hoe het ongeluk kon gebeuren en pleit voor meer handhaving bij toekomstige acties. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het nieuws. Wat een fietstocht. Ik heb echt zin in iets lekkers. Dan is misschien tijd voor een pleetstap bedoel ik, bij de Pleets in Burgum. Voor een lekkere lunch of diner op een fiets. Wees op zoek naar een mooi plakje om lekker te eten in de buurt van Burgum. Kom dan gezellig naar de Pleets. www.depleets.nl. It's getting hot in here. Wat is zo, jong? Ik ga nou een warmtepomp van Warmtebrengers. Ben er helemaal vanaf. Oh? Ja, van het gas. De warmtepomp van Warmtebrengers. Binnen 4 weken installeren. Warmtebrengers.nl. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Een warmtepomp van Warmtebrengers. Binnen 4 weken installeren. Warmtebrengers.nl. Ik ben Peter Boersma, junior garagechecker. Dat wie toen, no mij zelf rieden. Even zien op autobedrijfboersma.nl. Na je auto's, bedrijfsauto's, creatie jonge occasions en ook nog Boskar service. Even zien wat orenklanten zezen. Die jouwen Boersma een joggen. En de prijs? Best genoeg. Maar ik krijg toch wel wat kwatting aan netheid. Autobedrijf Boersma, vaarwijszandje in Waterswoud. Flexibele telefonie, efficiënt communiceren en werkje. Oeral. Een telefoon met een knopsnoer. Ja, die gaan weg. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Ik benijd waarom autobedrijf Boersma van zijn klanten een joggen krijgt. Kom del in Waterswoud of zoek op autobedrijfboersma.nl. De pannenkoektrein! Stap in op het leukste station van Friesland. En maak de pannenkoekreis van je leven. Pannenkoeken voor een kleine machinist of zelf raceren met zoete of hartige pannenkoeken. Eenmaal op stoom kun je met onze specialiteiten de wereld rond. Na afloop nog even stoom afblazen met een heerlijk dessert. Interesse? De pannenkoektrein.nl. Beppe, mag ik bij Beppe op de stoel? Baarsma zitcomfort voor een noffelijke relaxpartij. Baarsmazitcomfort.nl. Op zoek naar de perfecte badkamer? En volop keuze? En de mooiste merken? En uitsluitend de beste materialen? En vanzelfsprekend de beste installateurs? Kom naar Bad & Body. Maak een afspraak op badandbody.nl en het genieten kan beginnen. Dat is de N van Bad & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Dit is RTV NOF. Maar no, mooi fort.
wie ben je nog steeds op een merken. En we hebben nou binnen, dat is echt wel heel bijzonder. De kunstenares die ken ik toevallig en dat is Pietje Peres. En die maakt het heel mooi werk met wol. Pietje, wil je me daar wat over vertellen? Hoe komt ze daar en hoe maken ze het? Nou, ik ben inderdaad Pietje Peres en ik schilder in mijn gekleurde en gekaarde skippenwol. Het is... Ik neem het schilderen in omdat het laagje voor laagje wordt opbouwd met een viltnuddel. Want ik broek de methode of de techniek, het naaldvilten. En terug dat laagje voor laagje om te brengen op pitjes katoen ontstaat er uiteindelijk in mijn geval een landscape. Want ik maak je landscapes schilderijen. Maar dat hoeft net per se als je, ik wil cursussen en dan kun je eventueel een orenafbeelding kiezen om weer te gaan. Ja, het is een techniek, mensen kennen het heel vaak net. Omdat als ze mijn workshop dan denken ze vaak dat het schilder is. Als ze dan dichterbij komen dan zien ze dat het van wol is. En dan vraag je meestal zich af van hoe doet deze vrouw dat? Dus ik sta hier van de Media Act mijn stand en ik demonstreer hoe het werkt. Dus dat is in het kwart wat ik doe. En ik woon in Rieptjerk, daar heb ik mijn eigen atelier. En daar jou ik dus mijn cursussen, de workshops. Leuk. En de wol die je toebroekste, is dat van een bepaald skip of is het gewoon van een skip dat we dan in de grijden joggen? Nee, het is van het bergschaapwol. Het is een roege wolsoort, want daar is echt landwol of merinewol. En dat broeken mensen heel vaak van wierdvelden. Mijn ervaring is dat het voor het prikken, want ik prik dus, net zo geschikt is. Ik broek het wel een beetje, maar net als hoofdproduct. Het meeste wol die ik broek is van het bergschaap. En ik keep het in, gekleurd en gekaard. Oh, want ik dacht al, natuurlijk als die schilderij is als joste, prachtige kleuren. En ik dacht, doe je dat zelf of dat kleur je of net? Nee, dat hak in het verliezen wel die, maar dat is zat tijdrovend. Dan daar hak ik gewoon dan bij de tijd net voor, want ik ga nog andere bezigheden dan alleen nog het schilderen. Dus ik keep het gekleurd en gekaard keep je het in op verschillende adressen. En toen zei ze, ik jou ook workshops hierin. Is het moeilijk om dit te doen? Nou, mensen komen wel eens bij me die zeggen, oh dat ken ik net, want ik ben net creatief. En nou, mijn ervaring is van, als mensen zich dan toch opjouwen en ze gaan die cursus volgen van een dag, ze gaan altijd met een mooi werkje naar huis staan. Ze zijn zelf ook altijd wel tevreden dat ze naar huis staan gaan. Ja, daar komen ze net voort. Dat is een goeie niet. Ze gaan pas voort dat het helemaal mooi is. Ja. Als ze tevreden ben, als ik tevreden ben en zij ben tevreden. Nou, en uiteindelijk door het de cursus tot een uur of jou 4, maar ik ga wel eens gewoon dat ze om 6 uur pas voortgaan. En dat hindert niks. Ik wil graag tevreden klanten hebben. Mooi. En start ik hier show en zoals ik al vertelde, dus ik ben landskippen. Hoe ben je dat kwam? Nou, ik ben opgegroeid bij het Waard, bij de Waddenzee. En nou, het Waard had altijd een hele een rustjouwende invloed op mij gewoon in het verliezen. En het is gewoon, het zit in mijn genen, zei ik altijd. En dat is echt de reden waarom ik daar de inspiratie wil halen. En dat probeer ik op een schilderij weer te jan. En nou, hoe het algemeen slaggen tot meer aardig. En de eilanden, en ik maak graag een vlielon en schimmer de kook in. Dat vind ik echt fantastisch. Dus ja, daar haal ik mijn inspiratie bij. En als laatste vraag, doe jou dus workshops. Waar kunnen mensen hun opjagen? Nou, ze kunnen me bij mezelf opjagen. Ze kunnen me bellen of ze kunnen via een mailadres zich opjagen. En dat is info@thetuindeholland.nl. En theetuin op zijn Fries. Dus maar T-E-E-T-U kapke afstreepke tuin. Oké, goed om te weten. Hey Pietje, hartstikke bedankt dat ze even interviewd werden wosten. En nog een hele goede dag en succes. Ja, en jij mag hartstikke bedankt. Leuk dat je mee met kwam.
just go alone. Arrogance but not conceit. As a man, he's complete. My creme de la creme. Please take me home. He wears the finest clothes, the best designers, heaven knows. Ooh, from his head down to his toes. Halston, Gucci, Fiorucci. He looks like a steal. That man is dressed to kill. Oh, wow, wow.
RTV NOF. No
RTV NOF. Hekking, De Vallon, Konstantin, SMA. Teaches you to be alone, the present to be afraid and cold. So if I can't shoot rabbits, then I can't shoot fascists. Bullets fire break today, but we'll forget it all again. Monuments put from pen to paper turns me into a godless wonderland. And if you tolerate this, then your children will be next. And if you tolerate this, then your children will be next. We'll be next, we'll be next, we'll be next. Gravity keeps my head down, or is it maybe shame at being so young and being so vain? Holes in your head today, but I'm a pacifist. I've worked like ramblers, but not with real intent. And if you tolerate this, then your children will be next. And if you tolerate this, then your children will be next. We'll be next, we'll be next, we'll be TV en online. RTV NOF. Least
Het Nijs in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. De luchthaven van Catania op Sicilië heeft het vliegverkeer hervat na de eerdere sluiting door een uitbarsting van de Etna. Oekraïne zegt een Russisch raketcentrum te hebben aangevallen dat ook betrokken zou zijn bij de ontwikkeling van een eigen Russisch satellietnetwerk. De Europese Unie stuurt 3 helikopters en 2 blusvliegtuigen naar België om te helpen bij de bestrijding van een grote natuurbrand in de Hoge Venen. Het zou gaan om de grootste natuurbrand ooit in België. En de Amerikaanse regering heeft Apple gewaarschuwd geen geheugenchips te kopen bij Chinese fabrikanten. China zou via zulke deals toegang krijgen tot Amerikaanse technologische kennis, denkt de regering. Het weer dan. De meeste buien trekken weg naar het oosten. Het blijft wel meest bewolkt, maar lokaal kan er af en toe wat zon doorbreken. De middagtemperatuur ligt tussen 20 graden in het noorden tot maximaal 33 in het zuiden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws. Van het actuele Nijs uit Noordoost-Friesland download de RTV NOF app of sjog op rtvnof.nl. Living in this crazy world, so caught up in the confusion, nothing is making sense for me and you. Maybe we can find a way. There has got to be a solution. How to make a brighter day. What do we do? We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Oh, we can really make it better. Only if we try. Got the worries on our minds, got the troubles on our shoulders. Sometimes it just seems so much what we go through. But maybe if we take the time to understand each other, we can learn to make it right. What do? We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Oh, we can really make it better. Oh, la la la, only if we try. Oh, la la la, if everybody took somebody by the hand, then maybe everyone could learn to love and understand that. Oh, we can really make it better. Oh, la la la, only if we try. We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Oh, we can really make it better. Oh, la la la, only if we try. We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Oh, we can really make it better. Oh, la la la, only if we try. And we got to give a little love, have a little hope. Oh hi, I wanna take you on a little ride. I wanna make you feel so nice. I wanna make you feel appreciated when you're deep up in me, when you're deep up inside. I wanna show you just what I like. I wanna kiss you slow, wanna fuck you rough. I wanna eat you up, I wanna cook your lunch. I wanna love you, babe. You know where I wanna be.
with no clothes on. It feels so right when I'm acting so wrong. No small talk, the shit's too long. And you're breaking my back, you're so strong. And I want you so bad, like OMG. Turning off my phone to D&D. And a couple little hours is all I need. Plan is still on, you can go in between me and you know where I wanna be. I want you right under me. Can you just live a little and let your head down? And nobody will ever know. We can put on our own little show. Save that big energy for my mind. Break your bed and then it's over. I wanna pull you close. Everybody wants to know you, but me. I only want one thing. I don't even want your number. Don't care if you got another. 'Cause tonight I'm your only lover. And I'ma give you that one thing. I'ma give you that one thing. That one thing, that one thing, that one thing. I'ma give you that one thing. Noordoost-Friesland. RTV NOF. I can't tell you why, but something inside is dancing with fire. Eyes lit like the sky, turn tears into diamonds. Not good at goodbyes. Just know that I will find my way from you, like flowers from a tomb. While you decide who you are, and I can see right through, like shadows on the moon. And it's all bad news. Yeah, I hate that I made you love me. Sorry if I made me a type. Yeah, I hate that I made you love me. 'Cause I barely tried. Yeah, what's happening now? You studied my crown and borrowed my body. Warm, kissed by the sun and cold like the wind. I'd be stuck in honey. Know that I will find my way from you. I guess it's kinda cute how you're like me where you are, but I can see right through. Just come to eclipse the moon, 'cause it's all bad news. Yeah, I hate that I made you love me. Sorry if I made me a type. Yeah, I hate that I made you love me. 'Cause I barely tried. Yeah, I've held your projections when you felt so insecure. Tell me, why is it this way? Why you so hate to see women endure? Is it really my fault you all gave me a heart of your own accord? I don't really think so. I hate that I made you love me. Sorry if I made me a type. Yeah, I hate that I made you love me. 'Cause I barely tried.
van de woorden. RTV NOF. When I first saw him standing there, I longed to speak but did not dare. Something inside whispered to me, you'd better move.
het waard. RTV NOF. Well, we need. I shout out for shelter. I need you for something. The whole world's out. They're all on the street. Control yourself. Love is all you need. Control yourself. In your eyes, sanctify yourself. Sanctify. Be a part of me. Sanctify yourself, set yourself free. In pictures of living and bloodshot of vision, sweet miracles and strange circumstances, I see the sun now, the showdown, the cool winds that blow down on the big beat that lifelong romances. You got a gun in your hand, you're making self-blast, steer with me all through the night. Control yourself. Love is all you need. Control yourself. Open up your heart. Sanctify yourself. Sanctify. Be a part of me. Sanctify. Sanctify yourself. Sanctify. Sanctify yourself. Set yourself free. You can't stop the world for a boy or a girl, sweet victims of poor circumstances. But you can pull back the love sweeping down from above, giving hope and making more chances. Well, I hope and I pray that maybe someday you'll come back down here and show me the way. Control yourself. Love is all you need. Control yourself. Open up your heart. Sanctify yourself. Sanctify. Sanctify yourself. Sanctify. Sanctify yourself. Sanctify. Sanctify yourself. Set yourself Het beste restaurant van Nederland, dat vind je in Zeeruisterveen. Het Stee via Eaters en Drinkers. Restaurant van het jaar 2026. Geniet van heerlijke gerechten, pure smaken en een prachtig terras. Kom langs en ervaar het zelf. Het Stee via Eaters en Drinkers in Zeeruisterveen. Daar wil je zijn. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Wij onderhouden en verkopen alle merken en zijn specialist in Ford en Opel. Ervaren en betrouwbaar. Bij alle reparaties krijgt u eerst een prijsopgave. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Ford, Opel, alle merken. Hey, tijd voor nieuwe meubels? Slaag gegarandeerd bij de Friese meubeljongens in Berlicum, Burgum en nu ook in Leeuwarden met een gloednieuwe outlet. Ruim assortiment, veel direct uit voorraad en voor elk budget. Kom snel langs of kijk op devriesemeubeljongens.nl. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Onderhoud en verkoop van alle merken. Specialist in Ford en Opel. Oh, 11:30. Hocus pocus. Time for focus. Ben jij de focus ook kwijt? Ik ben Jarrit en ik help je graag met het vinden van de juiste baan.
Kom langs voor een bak koffie en een goed gesprek op de Watstraat 2 in Buitenpost. Time for Focus, met de 4 in het midden. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Banken, stoelen, decoratie, onze zaak maakt het verschil. Zoek je lampen, vazen, klokken of misschien een leuke kast. Bezoek dan onze winkel die je elke keer verrast. Ideco Wonen Westergeest, al meer dan 30 jaar uw woonspecialist. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Time for Focus, ook voor werkgevers en ZZP'ers de juiste partij. Time for Focus, met de 4 in het midden. Herberg Voestrum, puur genieten elke dag. Eten, slapen, brouwerij, ja alles met een lach. Herberg Voestrum, zolang je maar geniet. Het is best genoeg in Westergeest, voor minder doen we het niet. U wilt toch ook het beste voor uw ogen? Ja? Nou, dan moet u naar Dijkoptiek in de Westerheen. Dat is uw opticien en optometrist met echt kennis van zaken. En weet u, met een bril van Dijk ziet u niet alleen beter,